amabo danke pedia chave tata. Kubalamta nos tata. Tata almi que para ribe palavra que ta bis cor nos chama ribe bom nome nos ta samna tata. Tata no momento que me ta pedi para e maleso que tem cronos coronavírus que tem tata. Pessoa que tem, pessoa que não tem tata. Tata para por sangue, para por remédio tata, para por herstel e econômico nos ta dentro agora que tata. Para saca e escuridade foi dentro mundo que tata. Tata sana para soltar bom nome tata, ribe bom nome nos ta salvar tata. Tata me tem mabo danke tata, ko abo tu costa possível tata. Tata tudo isso que me tem mabo danke tata. E confere para bo palavra tata, com bo palavra lo hasi lo qual com bo mande hasi tata. Tudo isso que me tem agradecido tata, em nome de Cristo Jesus. Amém. Tata Santo, muito bem, mente na trono de graça, Senhor. Chamando bo danke tata. Passo a você merecer tudo honor e tudo glória. Tata me dima bo danke a mente, Senhor, tata. Danke, Senhor, para tudo o qual que abatasse para nós todo dia de novo, Senhor. Danke para o amor, danke para a misericórdia, tata. Danke para cada plano que abatim que nos pida. Tata me dima bo danke para nos serviço de mente, Senhor, tata. Como um santo e poderoso, Senhor, poderá, Senhor, e manifestar. Tata me dima bo danke, meu Deus, tata. Que abata percurar para nós. Danke, Senhor, que abata para nós não preocupar para nada. Danke, meu Deus e meu Rei, tata. Que abata Deus maravilhoso, Senhor. Tata me dima bo danke por dia de novo, Senhor. Que abata move-nos com o Espírito Santo, meu Deus, tata. Tata me dima bo danke, tata. Bendicionar seja o santo nome, meu Deus, tata. Danke, meu Deus, tata. Para tudo o qual que abata dona nos, tata. Em nome de Cristo Jesus. Amém. Tata Santo, realmente nós também com um coração de gratidão para diante. Senhor, realmente me te agradecido, me te amavo, danke, Senhor. Tata, danke para a presença. Danke, Senhor, que nos porta junto, meu Deus. Tem acordo mais que nós te leu for outro, Senhor. Pero para agradecido, para amavo, danke, para glorificar, meu Deus. Tata Santo, danke, Senhor, que a presença le te realmente em cada de casa, Senhor. Tata Santo, que abalo no laga nos na caia, que luego no abandonar nos, meu Deus. Pero que nos porque da conta com a presença, Senhor. Tata, me te amavo, danke para saúde, cada romano, meu Deus. Danke para saúde, nos pastores, de nossa família, danke, meu Deus, para a energia que nós temos, Senhor, para trazer nos juntos de uma presença, meu Deus. Tata, nós agradecemos, nós te amavo, danke, e me te bendicionamos em nome de Cristo Jesus. Amém. Tu mi te bene a trono di grazia, o Dios e gloria, da anche pedia chave aqui. Mi te bendicionavo, o sábado Dios e cielo. O Dios mi te entregar e serviço chave de momento, Dios. Em nome de Cristo Jesus, Espírito Santo de Deus, toma controle de cada coração, assim cada coração fértil. Tata, me te reza, Senhor, que palavra que você serve, também, Pai, Senhor, lo transforma a vida, lo edifica a vida, meu Deus. Tata, me te agradecido com o manta de pastor Chastro e pastora Joraima, bendicionar a família, bendicionar sua família, não sua yuna. Tata, em nome de Cristo Jesus, meu Deus. Tata, me te reza com o man, com graça, por favor, lo sossegar e banan. Tata, danke pedia chave aqui, Senhor. Me te entregar dia que tempo, meu Deus. Recebi todo honor e glória, meu Deus. Minha alma está alabada, minha alma está glorificada, em nome de Cristo Jesus. Amém.
Senhor, nós também milante o trono, meu Deus, Tata agradecendo, danke que nos permite dia mais, Tata danke que abre nos boa, meu Deus, Tata nos está bendicionado, nos está alçado, nos está glorificado, meu Deus, Tata reconhecendo que não tem nenhuma maneira boa, meu Deus, Tata com a absoluta Senhor, com a absoluta Deus, riba do Deus na ira, riba do reino, meu Deus, Tata nos está declarado, meu Deus, Tata que todo dia lo dobla, toda boca lo conversar com a absoluta Deus, meu Senhor, Tata sombra bota santo, bota maravilhoso, bota glorioso, Tata, e não tem nenhuma maneira boa, meu Deus, Tata danke per serviço que meu Deus, Tata danke que umbiamos nos parte de uma presença, nos entregar serviço que demos mão, meu Deus, Espírito Santo seja bom menino em cada um de nós nos casas, meu Deus, Tata e toca nós, meu Deus, Tata pape conosco, nos agradecemos em nome de Jesus. Senhor Deus, me bem delante do trono de graça, Deus. Tata me tem uma danke, assim, meu Deus. Tata danke, Deus, que nos primeiro dia novo, assim, meu Deus. Tata danke, Deus, que balanta nos frente nos camas, não me hinta, assim, meu Rei. Tata de verdade, que cuida nos durante a inteira semana, Deus. Tata me tem uma danke, oh Deus, que proteção divina, oh Deus, que sossegar para cada um de nós viva, não, assim, meu Rei. Tata me tem uma danke, oh Deus, que bota nos provedor, oh Deus. Tata que hasta de temporada, não, aqui, assim, meu Rei. Deus não tem falta de nada, Deus, tu já tem coisa de comer e para mesa, assim, meu Deus. Tata me tem uma danke também, oh Deus, pela presença, oh Deus. De nos casas, assim, meu Deus, que cada dia nos fala mais cerca de água e água mais cerca de nós, oh Deus, que de verdade, oh Deus, nos faz sentir, oh Deus, tu move o papel que nos pede, não, assim, meu Rei. Tata me tem uma danke para serviço, oh Deus, Tata danke que ocupa tua bendição, assim, meu Deus, Tata danke, Deus, que a palavra que salva a vida do trono, oh Deus, vai tocar cada um de nos corações, assim, meu Rei, e Tata me toca, oh Deus, que sai aquilo de uma fruta de nos vida, não, Deus, Tata me tem bendicionado, me glorificado, santo nome, em nome de Cristo Jesus. Amém. Santo, me que agradecido, me que amado, danke pe mainta que me Deus, Tata danke pa graça ao meinta, Tata danke pa favor ao meinta, me Deus, Tata me te amado, danke que nos calam por alanta ao meinta, mira luz de dia, me Deus, Tata que bendicionado tá, me Deus, Tata bacorda riba nós e baduna nós uma oportunidade nova, Senhor, Tata pa donavo tur honra e tur glória, Senhor, Tata laga pa ao meinta, Senhor, nos por reconhecer quem abota, ter-nos vida na, me Deus, Tata danke para cada casa de família, Senhor. Tata lanta boiuna o meinta para não receber de boa glória, meu Deus. Tata me tem amado danke para nos pastor na, danke para o qual acaba preparar para o coração. Tata com não por passa over, Senhor, em cada casa de família, meu Deus. Tata me tem amado danke, que meinta aqui, meu Deus, Tata blo pape na coração, blo pape na alma, na, meu Deus, Tata. Tata pa ainda, Senhor, eu sou não, Senhor, Tata com ainda, Senhor, não reconhecer, Tata quem a botada na vida, meu Deus, almenta toca no coração, meu Deus, toca na alma, meu Deus, Tata com a provisão na abo, meu Deus, Tata me te agradecido, Tata, me te amado, danke para a graça, almenta, meu Deus, sossegada em cada casa, meu Deus, em cada casa de família, Tata em cada casa de roubo, meu Deus, Tata me te pedindo, Senhor Jesus, papi na nos coração, almenta, meu Deus, Tata nos times de vos, Senhor, Tata danke, Senhor, Tata com a blotoca, almenta, meu Deus, em nome de Cristo Jesus. Aleluia, danke, Senhor. Oh, nos te amamos, danke, Jesus. Agradecemos, danke com as minhas palavras, agradeci Deus, almenta. Alza a voz e dona a Deus agradecimento, almenta. Só de verdade Deus está bom e sua misericórdia está dura para sempre. Sim, meu Deus, sim, Senhor. Tata, almenta, nos está bendicionando o nome
Nós te alçamos, Senhor. Nós te amamos, danke, para sua abota nos Deus e nos Rei, abota nos Senhor, abota tudo o qual nós temos ter, abota nos Maestro, nos Provedor, nos Sanador, nos Libertador. E a nos está alça nos manan santo, de lugar santo, nos está alça nos manan de boa presença, e nos está bendicionando o nome de Deus. Nos está alça o nome e batur outro coisa, declarando que abo sota Deus. Sota Dios. Conota Dios guardo, crea paman de nos, ponta depender de nada, de humanidad, no tienes de nada, cuene por ofrecer, tempo plan. Por ofrecer tempo plan, assim na mesma a vossa Deus foi prometo turcos a de elevar e por igualar. Dios, assim na mesma abuso de Deus com força, nenhum por igualar. Abuso de Deus com sempre, lo guardo adorar. Abuso Senhor da digno, de tu lo que nos ha botado.
por igualar. ni un por igualar. E amor, Y amor, tem mal e tem bom, tem mal y tem bom. bota governar, Bota governar, sin igual botar. sin igual botar. O não tem fim, Oh, no tem fim. o soltarei, Soltarei. o tem poder, Poder, assim na botar. o não tem fim. Oh, no E se a aumenta, o soltarei, soltarei. e se o tem poder, Poder, assim na botar. assim na botar. E se me amas, o não tem Oh, fim, no tem fim. o soltarei, Soltarei. o tem poder, Poder, assim na botar. assim na A solta Deus, vamos dizer. A bolsona Dios foi prometo turcos alto e elevar num por igualar e amor tem mal e tem bom bota governar sem igual botar. A solta Deus. Foi prometo turcos Alto e elevado, alto e elevar nenhum por igualar nos Deus. por igualar E amor tem mal e tem bom. amor E se bota governar, e tem bom bota governar, bota governar sem igual botar. Oh, eu me danke, você está por Deus. Ela sabe você e me danke, ela sabe você bendicionei. Oh, nós está bendicionado, Senhor. Oh, we aanbidden u, Vader. U bent onze God, u bent onze Heer. Oh, we willen u verhogen, Heer. Oh, nos que adoramos, oh, Senhor. Oh, sea bendicionado. Oh, wees gezegend, oh mijn Heer. Is verhoogd, oh mijn Heer. U bent God en er is niemand zoals u. Niemand zoals u. U bent de enige redder en verlosser. Oh, mijn hartsverlangen bent u, Heer. En we hebben u lief vanochtend, Vader. Gloria a Jesus. Oh, nós te amamos, dank je, Papa, presentie. We danken u voor uw tegenwoordigheid, o Heer. Dank u dat u hier bent in ons midden. Raak ons aan vanochtend. Verander ons, Heer. We willen zijn zoals u wilt dat we zijn. Dank u voor uw woord, Heer. Dat uw woord verandering teweeg zal brengen in ons hart. In Jezus' naam. Revelación capítulo 3, versículo 10 Tabisa. Revelación capítulo 3, versículo 10. Openbaring hoofdstuk 3, vers 10. Openbaring hoofdstuk 3, vers 10. Daar staat geschreven: U bent dwars door alles heen trouw gebleven. Zoals ik u had opgedragen, en daarom zal ik ook trouw blijven aan u in de komende tijd van beproevingen. U bent mij dwars door alles heen trouw gebleven, zoals ik had opgedragen, en daarom zal ik ook trouw blijven aan u in de komende tijd van beproeving. Na papiamento te bisa boso atene na mi ordo pa perseverar tem sofrimento. Pensei, a mi tambe lo tene na boso
tem tempo que tá bai bem riba renter mundo para pôr tur rende na prueba. Dorco aba tene na Deus, Deus ta tene abo. Bisa glória na Deus para sua palavra. Dorco nós atene na Deus, agora Deus ta tene nós. Tem tempo caminha tur rende ta clueless, a palavra correcta, ta in een tijd waar iedereen niet weet wat ze moeten doen. Ze zijn clueless. Doordat wij trouw gebleven zijn aan God, is God trouw aan ons. Dank hem voor zijn woord. Dank hem voor dit vertrouwen die we kunnen hebben in zijn belofte. Hij is trouw. Hij blijft trouw. Daarom moeten wij ons niet zorgen maken omdat God met ons is. En omdat wij in het verleden trouw waren geweest, zal Hij in de tijd van nu en in onze toekomst ook trouw zijn. Heer, we danken u voor uw trouwheid. Kan je je handen verheffen en God danken voor zijn trouwheid, voor zijn woord, voor zijn belofte. Maar Dios danki para su fieldad, para su palabra. Just lift up your hands and give him praise for his word, for his faithfulness. His word never fails, he never changes. His word is yea and amen. And we just want to praise him for his word this morning. O nós te amamos, danke, we mainda, Senhor, para a palavra. Danke para a promessa. Danke que o abo nunca te cambia. E abo te cumpre com a promessa para sempre. Segundo nós te buscamos, segundo nós te alçamos. Tata, nós te segui bendicionamos e nós te agradecemos. Tata, danke, Senhor, que de verdade bota fiel, Senhor. Tata, danke, Senhor, que ora asa que nós não estava fiel. Aba manda o único eu para nós e a salva nós. Tata, danke para a fieldade que nós só experienciamos dia a dia aqui também. Tata, que nós não tem que preocupar para nada. Pero que o abolo te junto conosco. E tata que o abolo guia nos passo na. Abolo guia nos vida. Tata da pessoa ainda nos está entregado, Senhor. Tudo lo qual que nos está. Den bomango, meu Deus, nos está entregado. Tata recebia o emehinta tudo honor e tua glória. E tata danke para a palavra. Tata que de verdade, Senhor. De maneira a palavra da bisa, cada um que guarda o mandamento e perseverar. E tata sim a nós para nós por perseverar em tribulência, nós por perseverar, Senhor, de momento não difícil. Tata que nós por perseverar de momento não aqui. E tata maneira a palavra da bisa, que abolo guarda nós, oh meu Deus, em tempo de prova. Tata danke, Senhor, que bota guarda nós. E nós te bendicionamos e nós te donamos tudo honor e tua glória. Passou você está digno, Senhor. Sim, Deus. Danke, Nós queremos Senhor. usar nós. Romana, de tempo aqui nós não queremos tempo de nós não queremos tempo de frialdade, tempo que a mina nos esconde e nós não busca Deus e nós não papo com Deus e nós não permite Deus papo com nós, mas nós queremos tempo que a mina nós por sossegado em Deus, escutar, passar aqui com nós tem coragem. Tem tempo aqui, nós que escuta Deus en deze tijd willen we naar God luisteren. We willen niet in een situatie bekeren waar we gewoon thuis blijven, niks doen, televisie kijken. Maar we willen bidden, met God praten en luisteren naar Gods stem om te horen wat wij vandaag moeten doen. We willen nog steeds gebruikt worden door God. We willen nog steeds gebruikt worden door de Heilige Geest. We willen geleid worden door zijn geest om te weten wat we precies elke dag moeten doen. Heer, geef ons vandaag ons dagelijks brood, maar help ons ook vandaag om te doen wat u wil dat wij doen, Heer. Niet onze eigen wil, maar uw wil geschieden in ons leven. Daarom willen we vanochtend zingen en zeggen, Heer, gebruik ons voor uw wil. Gebruik ons, Vader. Bambise usar.
Bise usami. Usa-me para boa vontade, Senhor. Minota di mi mes. Minota di mi mes. Minha vida tá de boa. Me quero Usami pa vontade, Senhor. Mami, se eu me amas, usami pa vontade. Usa-me para boa vontade, Senhor. Usa-me para boa vontade, Senhor. Minota di mi mes. Nota de mim, Mi vida tá di bom. minha vida tá de boa. Me quero usar-me para boa vontade, Senhor. Use me for your perfect will. Use me for your perfect will, oh Lord. Use me for your perfect will, oh Lord. I am not my own. My life is yours alone. Oh, come and use me for your perfect will, oh Lord. Use me for your perfect will. Use me for your perfect will, oh Lord. Use me for your perfect will, oh Lord. I am not my own. I am not my own. My life is yours alone. Oh, come and use me for your perfect will, oh Lord. Usami pa vontade. Usa-me para boa vontade, Senhor. Usa-me para boa vontade, Senhor. Minota di mi mes. Minota de mim mesmo. Minha vida tá de boa. Me quero usar-me para boa vontade, Senhor. Minota di mi mes. Minota di mi mes. Minota de mim mesmo. Minha vida tá de boa. Me quero usar-me para boa vontade, Senhor. Alza por mai bise minota di mi mes. Minota de mim mesmo. Minha vida tá de boa. Me quero usar-me para boa vontade, Senhor. E se eu me amas, minota di mi mes. Minota de mim mesmo. Minha vida tá de boa. Me quero usar-me para boa vontade, Senhor. Usami pa vontade, Senhor. Bise, Senhor, me mester. Vamos usami, ué. Usami, Senhor. Use me for your perfect will, oh Lord. Gebruik me, Heer. Gebruik me, Heer, voor uw wil, Heer. Ik hef mijn handen op, Heer. Dat u mijn handen gebruikt. Gebruik mijn lippen, gebruik mijn gedachten. Gebruik heel mijn ziel, Heer. Voor uw glorie. Gebruik mijn Vader. Hier ben ik, Heer. I give myself fully over to you, Lord. Completely, Lord. I surrender all to you. I surrender my life, my thoughts. And everything I got. Everything is yours, Lord. Turcos comiting tativo, Senhor. E me te entregar tur de momang, Senhor. Tur lo qual me dá. Para worden usado door Divo. Na boca's bisa Senhor, repetiu de kubi bisa Senhor. Zeg thuis, Heere, hier ben ik. Zeg mij even na, hier ben ik, Heer. Atame aqui, Senhor.
Gebruik me. Use me. Usami. Pabo honori, pabo gloria. Voor uw heerlijkheid, Heer. Voor uw glorie, Vader. Ik entregar turcos na você, Senhor. Tata, nós temos a danke, mementa. Danke por a presença. Danke por a palavra, Senhor. Armenta supla de bom espírito em cada casa. Cada que está sentado, parado na casa. Cada que tem na mão alçar. Supla, Espírito Santo. Blaas uw geest, Heer. Over allemaal, Heer. Over iedereen en ieder die thuis zit. Met hun handen verheft, Heer. Blaas uw geest, Heer, in elk huis. Over elke familie. Elk individu, Heer. Geef nieuwe krachten vanochtend, Vader. Oh, geef nieuwe hoop, oh Heer. Blaas uw geest, oh Vader. Supla de bom espírito e boroseia, Senhor. Oh, Romana, recibiete na casca, minda botar. Recibie poder. Recibie força nova. Ontvang het thuis waar je ook bent. Ontvang nieuwe krachten. Ontvang nieuwe krachten van zijn Heilige Geest. Oh, derrama de bom espírito, Heer. Ja, Heer. Stort uw geest. Stort uw geest over het ieder, Heer, die naar u verlangt. Stort uw geest over het ieder die naar u verlangt, Heer. Met een oprecht hart, met een open hart. Heer, zie de noden van de families, Heer. Zie de noden van de jeugd. Zie elke nood, Heer. En breng uw rust, breng uw vrede. Geef antwoord, Vader, uit de troon. Zie, Heer, onze ogen zijn op u gericht. Zie, Heer, we wachten op u. U bent onze helper. U bent onze kracht, Heer. Daarom richten wij op. En we kijken uit naar u. Wat u zal doen, Heer. Er is geen andere hoop. Er is geen andere oplossing. Alleen de naam van Jezus. Tem seu nome, tem poder. Tá seu nome, tá liberdade. Tá seu nome, tá dando esperança para nos lanta o trobe. Senhor, me te amamos, dank u para o nome. Dank u voor uw naam, Heer. Als wij u niet hadden, Vader, zouden we echt verloren zijn. Maar omdat wij u hebben, Heer, hebben we leven en hebben we hoop voor morgen. Dank u, Heer. Dank u, Vader. Dank u dat u geneest, Heer. Dat u harten aanraakt, Heer. Zelfs nu. We zijn ver van elkaar, maar dicht bij u, Heer. Ver van elkaar, maar dicht bij u, Vader. Oh, sim, Dios, sim, Dios. Oh, te amamos, danke, Senhor. Cerca de vos que estás, Senhor. Más cerca vos, Senhor. Dichter bij u willen we zijn, Heer. Dichter bij u, Vader. We willen alles. Het maakt ons niks uit. Neem alles van ons. Maar Jezus, alleen Jezus willen we over hebben. Alleen maar Jezus willen we. Alleen maar Jezus hebben we nodig. Alleen maar Jezus geeft ons vrede. En een reden om verder te gaan, om door te gaan.
Nami Jesus, Nami Jesus, o por raia e mundo inteiro. Nami Jesus, Nami Jesus, Nami Poporaya e mundo inteiro. Nami Jesus. Fluisteren bisin. Nami Jesus, Nami Jesus, Poporaya e mundo inteiro, pero Nami Jesus, Nami Jesus, Nami Jesus, bo por raia e mundo inteiro, pero Nami Jesus. Aceita nossa oração, obviamente. Bo por raia e mundo inteiro, bo por quita turcos foi nós, pero dona-nos Jesus. Dona-me Cristo. Passou em Cristo me tem turcos. Em Cristo me tem esperança. Recebi esperança na minha mente humana. Aleluia. Em Jesus me tem uma esperança nova. Tá em Jesus nós temos esperança. Oh, meu Senhor, bota fé. E se eu me mais em Jesus, em Jesus hebben we hoop. Me tem gran gozo. Cantei untuk com a família. Esperança novo. Tem man di boca sa, tem man di boyuna, se não pode ter man di nuende, alça a mana. Bota fé. Em Jesus, me tem gran gozo, esperança novo. Oh, meu Senhor, tem man di boa família, me sente em Jesus. Nós tem gran gozo, esperança novo. Oh, meu Senhor, bota fiel. Oh, meu Senhor, bota fiel, bota fiel. Aleluia. Romana, den Senhor Jesus nós tem gozo, amém? Braça boca sa, braça boiuna, e bisanando em Jesus nós tem esperança, nós tem gozo. Geef je vrouw, je man een knuffel, je kinderen en zeg in Jezus, in de Heer Jezus hebben we hoop. Amen. Aleluia, bom menino no serviço e já domingo ainda no serviço de agradecimento e celebração. Welkom in onze dienst. Welkom bij onze dienst van dankzegging, waar we Gods naam groot maken en dat waar we met elkaar de Heer Jezus vieren. Amen. Mama Angelique, wat heet? Ja. Amen. Bom bini. Roman Angelique. Welkom. Welkom, zuster Angelique. Possibile monitor aqui não tem que monitor 1. Amen. Obviamente me quebra boa Bijbel in 1 Timotheo capítulo 4. Vandaag wil ik dat je je Bijbel neemt in 1 Timotheus 4. Quebo Bijbel tranquilamente in 1 Timotheo capítulo 4. 1 Timotheus 4.
Halleluja. Si botine bisa amen, mitine. Als je het hebt, zeg amen. Ik heb het. Bom bini ame meintum yamas no servici. Nós está contente Welkom com botei. nogmaals bij onze dienst. Nós está contente com botei junto conosco. We zijn blij dat je samen met ons bent. Riba internet, via internet, nós está junto. E me tá confia Deus que ave meinta Deus está vai donar palavra, direção para We bobida. zijn samen via internet hier en ik vertrouw erop dat de Heer ons zal aansturen. Amen. Ik heb sabo para começar com tem esperança em Jesus. Om te beginnen wil ik zeggen, er is hoop in Jezus. Tem esperança em Cristo Jesus. Er is hoop in Jezus Christus. Sua palavra bisa nos alecemos ainda em Revelação 3:10. We hebben het vanochtend in Openbaringen 3:10 gelezen. Ela bisa para motivo que nós estava tá fiel, para motivo que nós perseverar. Hij heeft gezegd, omdat wij trouw zijn geweest, omdat wij hebben volhard. E agora na seu turno lota fiel, ele cuida nós. Hij op zijn beurt nu zal trouw zijn. Hij zal zich over ons ontfermen. Ele não larga nós. Hij zal ons niet verlaten. E aceita palavra para nos ter ribaje. Dit is een woord om aan vast te houden. Durante dia aqui. Gedurende deze dagen. Caminho da parece que turco está diferente, turco está cambiando e nós não sabemos onde é a situação que está bij conosco. Waarop het lijkt dat alles aan het veranderen is, alles veranderd is en wij geen flauw idee hebben waar het allemaal zal belanden. Coisa nós sabe. Eén ding weten wij wel. Se nós está fiel na Deus, als wij trouw zijn aan God, se nós está perseverar, en wij volharden, e também lo soro para nós e ele não larga nós na caia. Zal Hij ook voor ons zorgen en ons niet in de steek laten. E essa é a melhor esperança que nós portamos. Dat is de beste hoop die wij kunnen hebben. Passou agora que nada outro nos ajuda. Want op dit moment helpt niets anders. Agora que está hora para nos realizar que nós temos que ter mais de Deus. Het is tijd om te beseffen dat we nu meer dan ooit God nodig Nós hebben. temos que mais cerca de Deus. We moeten dichter tot Hem naderen. E tem mais coisas está papiando semana acaba. En het is hetzelfde blijven we herhalen de afgelopen weken al. Semana passada também nossa papia, nossa bisa unda Kiko Award. Esse estava o título de semana passada. Kiko nos tem que hasi Award. Vorige week hebben we het erover gehad en was de titel Wat nu? Wat moeten wij nu doen? Anto awe het título também é coisa. En vandaag is de titel hetzelfde. Kiko Award. Wat nu? Paso tursimang, mi meste sa Kiko Award. Want elke week weer moet ik weten, wat nu? Tur dia mi meste sa Kiko awe mi tinguasi. Elke dag moet ik weten wat ik vandaag moet doen. Si uende bisabo ku esi sa, eta ganhabo. Als iemand tegen je zegt dat hij het wel weet, dan houdt hij je voor de gek. Paso nos ni uno sa. Want wij weten het geen van allen. Ni premier minister un sa. De premier weet het niet, ook niet. Na China. Ook niet in China. Nunca mina no mundo, nuendo un sa Kiko tinguasi e Kiko tabai soso de. Nergens over de gehele wereld weet iemand wat te doen en wat er gaat gebeuren. Tu rende tá haciendo nam best pasi algo. Iedereen doet er best om wat te doen. Pero nos tinguasi lo qual Dios quepa nos hasi como yunan de Dios. Maar wij als kinderen Gods moeten doen wat God wil dat wij doen. Si no nos vai perder turnos tempo sin lograr nada. Anders gaan wij onze tijd verdoen en we bereiken toch niks. Pero van lezen 1 Timoteo capítulo 4. Maar laten we naar 1 Timotheus hoofdstuk 4 gaan. Esta bisa 1 Timoteo capítulo 4, versículo 1. Den-nos Bijbel na papiamento, Bijbel Santo. Esta bisa instrucción na Timoteo. Het zegt in ons Bijbel in de Papiamense-vertaling staat geschreven hier als titel Instructies aan Timotheus. En toen wij lezen voor die Bijbel of met de Lager Romangelique lezen in Holandês. Lezen in Holandês para mim, Romangelique. Capítulo 4, não está lendo completo.
1 Timotheus hoofdstuk 4, vers 1 volledig. De afval in de laatste tijd. Maar de geest zegt uitdrukkelijk dat in de latere tijden sommigen afvallig zullen worden van het geloof en zich zullen wenden tot misleidende geesten en leringen van demonen door huichelarij van leugenaars, die hun eigen geweten als met een brandijzer hebben toegeschroeid. Zij verbieden te trouwen en gebieden zich te onthouden van voedsel dat God geschapen heeft voor de gelovigen en voor hen die de waarheid hebben leren kennen, om onder dankzegging aanvaard te worden. Want alles wat God geschapen heeft, is goed. En niets is verwerpelijk wanneer het onder dankzegging aanvaard wordt. Want het wordt geheiligd door het woord van God en door het gebed. Als u de broeders deze dingen voorhoudt, zult u een goed dienaar van Jezus Christus zijn, gevoed door de woorden van het geloof en door de goede leer die u nagevolgd hebt. Maar verwerp de onheilige en onzinnige verzinsels en oefen uzelf in de godsvrucht. Want de oefening van het lichaam is van weinig nut. Maar Gods vrucht is nuttig voor alle dingen, omdat zij de belofte van het tegenwoordige en van het toekomende leven heeft. Dit is een betrouwbaar woord en een alle aanneming waard. Want daarvoor spannen wij ons ook in en worden wij gesmaad, omdat wij onze hoop gevestigd hebben op de levende God, die een behouder is van alle mensen, in het bijzonder van de gelovigen. Beveel deze dingen en onderwijs ze. Laat niemand u benuchten vanwege uw jeugdige leeftijd, maar wees een voorbeeld voor de gelovigen in woord, in wandel, in liefde, in geest, in geloof en in reinheid. Blijf bezig met het voorlezen, met het vermanen, met het onderwijzen, totdat ik kom. Veronachtzaam de genadegave niet die in u is en die u gegeven is door profetie, met handoplegging door de raad van ouderlingen. Overdenk deze dingen, leef erin, opdat uw vorderingen op elk gebied openbaar worden. Geef acht op uzelf en op de leer. Volhard daarin, want wanneer u dat doet, zult u zowel uzelf behouden als hen die u horen. Amen. Amen. Versículo 1 tabisa, ma espírito tabisa claramente que de último tempo nang algum lo cai for de fé, de door de paga atenção na espírito nang engañoso e doctrina nang de demônio nang. In vers 1 zegt het, maar de geest zegt uitdrukkelijk dat in latere tijden sommigen afvallig zullen worden van het geloof en zich zullen wenden tot misleidende geesten en leringen van demonen. Awor lo qual nos capaz de dizer me tata Kiko nos tinko asi awor. Kiko nos tinko bij occupa nos mes awor kune. Waar wij het vanochtend over willen hebben is, waar moeten wij ons nu bezig mee houden? Então veja primeiro versículo aqui. En uit deze eerste vers me te saca ciência of palavra para acordar-me Kiko me no tenho assim de tempo aqui. Uit deze vers haal ik een leer, haal ik een woord wat mij duidt wat ik in deze tijd niet moet doen. E se você vai no versículo 8 of versículo 7. En als je naar vers 7 of 8 gaat. E nós está combinar versículo 1 com 7. En wij combineren vers 1 en 7. Verknoei je tijd niet met discussies over zinloze ideeën en flauwe verzinsels. Benut je tijd en energie om geestelijk in conditie te blijven. Claramente que nos tinguasi. Dus het zegt ons duidelijk wat wij moeten doen. Verknoei je tijd niet. Dus het eerste punt dat ik heb is, verknoei je tijd niet. Hasta de tempo que tiene te manejar para verknoeien aan tijd.
Mensen zijn zelfs in deze tijd in staat om hun tijd te verknoeien. Hasta den e tempo de crisis aqui que mundialmente está sucedendo, gente está em uma maneira para perder tempo. Zelfs in deze tijd van crisis, wereldwijde crisis, zijn mensen in staat om hun tijd te verknoeien. E Pablo tabisa aqui na Timoteo, no perde bo tempo. Paulus zegt hier tegen Timotheus, verknoei je tijd niet. No perde bo tempo com gente na kuta contabo história de Moebieu. Verknoei je tijd niet met verhalen over oude dingen. Fabeltjes. No perde bo tempo com gente kuta papia pa papia. Verknoei je tijd niet met mensen die praten om te praten. No perde bo tempo com gente na kuta negativo interdianto na no que cambia. Verspil je tijd niet met mensen die negatief zijn en ook niet willen veranderen. Usa bo tempo útil. Gebruik je tijd nuttig. Usa bo tempo bom. Gebruik je tijd goed. Usa bo tempo, maneira da bisa ginanang. Den versículo 8, eta bisa. Versículo 8, na Holandees. Eta bisa benut je tijd en energie om geestelijk in conditie te blijven. Usa bo tempo, bo energia, para bo queda ding, laten we zeggen, bon condition spiritual. Het zegt hier in vers 8 dat je je tijd zo nuttig gebruikt dat je in goede geestelijke gezondheid blijft. Fysieke gezondheid. Ese que men busca Dios. Dus zoek God op. Haz je oração. Lees de Bijbel. Lees je Bijbel. Haz het trabalho de evangelista. Doe het werk van een evangelist. Van versículo 8. Laten we naar vers 8 gaan. Versículo 8. Het bisa, lichaamsoefening is niet nuttig, maar de oefening van de geest is juist wel erg nuttig. Het heeft een goede uitwerking op alles wat je doet. Dat zal je niet alleen in dit leven helpen, maar ook in het toekomstige leven. Er is ook een toekomstige leven. Ting un vida den futuro. Er is een leven in de toekomst. Nota aqui na terra truco sa camba. Het eindigt niet allemaal hier op aarde. Na papiamento te bisa disciplina corporal ta di poco provecho, pero santidad ta provechoso patur cos. En het papiament heeft het in een andere vertaling. Het bisa pa sobra disciplina corporal ta di poco provecho. Het zegt, want lichaamsoefening is niet zo nuttig. Pero santidad ta provechoso patur cos. Maar het zegt de heiligheid is nuttig in en voor alles. Que mendi usa bo tempo pa bo viva santo. Dus gebruik je tijd om heilig te leven. Usa bo tempo pa na lugar di train bo curpa, train bo spiritu, train bo alma pa viva santo, pa viva limpi. Dus gebruik je tijd in plaats van lichaamsoefening, geestelijke oefening, zodat je heilig en puur leeft. Die kon het bisa no se sei. Waarom zegt het dit? Pa sobra santidad, disciplina, di bo espiritu, di bo padeng, ti un garantia pe vida aqui e pe vida kutabay bini. Want heiligheid heeft een garantie voor het toekomstig leven. Bota biba bong ribatera. E é een garantie para boiega cielo. Je leeft goed hier op aarde en is een garantie voor de hemel. Bota biba vida de santidad, is que men bota agradar Dios ribatera, anto ori. Ora bo agradar Dios ribatera, Dios ta sorupabo. Je leeft een leven van heiligheid hier op aarde en wanneer je dat doet, dan zorgt God voor jou. Percebe bisa que tem benefício ribatera, pero também pe vida que tu bini. Dus het zegt het heeft een voordeel, het is nuttig hier op aarde en ook in het toekomstige leven. E benefício ribatera ta, Dios ta sorupami. Het voordeel op aarde is dat God voor jou zorgt. E benefício den futuro ta, que pasomita santo, lo mira Dios. Het nut voor de toekomst is, omdat ik heilig ben, zal ik God zien. Assim é a palavra de Dios te bisa. Zo zegt het woord van God. Van versículo 10. Laten we naar vers 10 gaan. Pues tiene versículo 10.
vers 10. Kijk het bisa naar Hollandees. Opdat men Opdat- dit zal geloven, werken wij hard en moeten wij veel doorstaan, want onze hoop is gericht op de levende God, die de redder van alle mensen is, in het bijzonder van hen die in hem geloven. Kiko nos ta saka voor je persoon aki. Nos bista. Wat, Me zit een figari bij Jesus. wat kunnen we halen op dit deel? Ons zicht moet gericht zijn op Jezus. Eta bisa no speranza me zit arriba Dios. Het zegt onze hoop moet gericht zijn op God. Que men en ture tempo aqui, que nós está passando, e de tempo que lo bini, fica bo speranza, no riba governo, no riba en an como donava handout, per riba Dios. Maar in deze tijd, wat we nu meemaken en in de toekomst, richt je ogen op God. Niet op de overheid, niet om een aalmoes te krijgen, maar richt je op God. Paso maneira mabisabo kaba, nyun hende no por yudabu awureki. Dios so Want zoals- te solution. Zoals ik eerder heb gezegd, niemand kan jou helpen. Alleen God kan dat doen. Dios so te no solution y no speranza. Alleen God is onze oplossing en onze hoop. Versículo 2. Vers 12. Lees in Hollandees pa, mijn Angelique. Niemand mag op je neerkijken omdat je nog jong bent. Wees een voorbeeld door alles wat je zegt en doet, door je liefde, geloof en zuiverheid. Kiko nos tinku hasi awor. Eta doen Wat nos moeten wij nu doen? Eta doen nos se palavra klaar kinang. Kinos tinku hasi. Wees een voorbeeld. Ta un ejemplo. Ta un ejemplo den geeft- Kiko. Het geeft hier duidelijk aan wat we moeten zijn. Wees een voorbeeld. Ta un ejemplo den bo. Met bij lezen hoor. Den bo Wees een voorbeeld in je amor. Bo fe. liefde, geloof, Pureza. zuiverheid, Den lo cual bota bisa. in hetgeen je zegt Y den lo cual bota hasi. en hetgeen je doet. Que men Kiko nos tinku hasi den het tempo aki. Kiko ami tinku hasi. Dus wat moeten wij in deze tijd doen? Wat moet ik doen? Ta un bon ejemplo paturende. Wees een goed voorbeeld voor iedereen. Ta un bon ejemplo de Cristo su amor. Wees een goed voorbeeld van Christus liefde. Ta un bon ejemplo de compasión. Wees een goed voorbeeld in medeleven. Ta un bon ejemplo de tener paciencia con otro de tempo difícil aquí. Wees een goed voorbeeld in het geduldig zijn met anderen in deze tijd. Ta un bon ejemplo de gozo de Señor. Wees een goed voorbeeld in de vreugde des Heren. Compartir gozo de Señor con otro nan. Deel de vreugde des Heren met En anderen. lo cual haba recibido en otro. Hetgeen jij hebt ontvangen, deel het met een ander. Bang lezen versículo 3. Laten we vers 13 lezen. Lezen pa mi Angelique. Tot ik kom, moet je uit de boeken voorlezen. Leg de gemeente uit wat het betekent en maak het goede nieuws bekend. Tanten conosco de tempo aqui. Kiko nos tem quase. Até outro punto mais. Eta bisa nos. Zolang we in deze tijd zijn, wat moeten we doen? Hier is nog een punt. Lees a Bijbel. Lees je Bijbel. Sinha outro não. E também compartilhe evangelho. Lees de Bijbel en deel het evangelie met anderen. De nos Bijbel eta bisa pa bo sinha outro não. Den Bijbel Santo. Eta bisa sinha exortar e sinha outro não. In de Heilige Bijbel, in het papierment zegt het, vermaan elkaar en onderwijs elkaar. Agora quem bota bij sinha? Wie ga je nu onderwijzen? Bono po onderwijs ami. Je kan mij niet onderwijzen. Bono po bij onderwijs bokasa. Ik kon se Christus Je kan niet kaba. je man of je vrouw gaan onderwijzen, want die kennen Christus al. Pero wak uende kunot in Cristo. Maar zoek iemand die Christus niet kent. Ministrana je. Bedien ze. Via telefoon, via app, via outra maneira na digital.
via telefoon, app of alle digitale vormen. Entonces, a palavra de Dios. En onderwijzen het woord van God. Van versículo 4, lees versículo 4. Laten we naar vers 14 gaan. Gebruik de bijzondere gave die God je door zijn profetisch woord heeft gegeven toen de leiders van de gemeente jou de handen oplegden. Usa lo qual Dios ha donado. Gebruik hetgeen God je gegeven heeft. Ik heb dit opgeschreven. Doe iets met de gave die je hebt. Hace Vers algo. 15. Ja. Hace algo con lo cual Dios ha donado. Doe iets met de gave die God je gegeven heeft. Omanang nota bashi. Je handen zijn niet leeg. Dios ha bendicionado con algo. God heeft je met iets gezegend. Compartir lo cual Dios ha bendicionado con otro nang. Deel hetgeen dat God jou gegeven heeft met anderen. Wak bonolaga ek dong ek candela fria. Laat het vuur niet doven. No laga candela fria de dianaki. Laat het vuur in deze tijd niet Pero doven. ejercer lo cual Dios ha donado para boasi. Maar oefen uit hetgeen God jou gegeven heeft om te doen. Y el laatste punto, versículo 6. En het laatste punt in vers 16. Láganos leerle. Pas goed Lees op versículo jezelf. 5. 15. Doe iets met die gave, zet je voor die taken in, zodat iedereen je vooruitgang zal opmerken. Sigue bij. 6. Pas goed op jezelf in alles wat je denkt en doet. Blijf trouw aan wat juist en goed is. En God zal niet alleen jou redden, maar ook de mensen die naar je luisteren. Que mijn punto nummer 7 ta Dus punt nummer 7 is, pagatino na bomes. let goed op jezelf. Pagatino na lo qual Dios ha sinhabo. Pagatino na lo qual balesa dengue palavra. Pagatino na lo qual batende dengue serviço nang. Pagatino na bobida. Pas goed op jezelf. Let aan wat je gehoord hebt en wat je geleerd hebt. En let goed op je leven. Anto si boas je saki. En als je dit doet, Ibo perseverar en kos nang aki. En volhard in deze dingen. Lobo garantiza salvación tanto pabo como están que te escuchavo. Zul je de redding garanderen voor zowel jezelf en voor degenen die naar jou luisteren. Amen. Ahora, te enviaba te puntra, Señor, pero a mí no sa kiko a mí por, a mí no tengo un don, mi no tengo nada. Makabi bisaba ore. Botin Soms algo. denk je of zeg je dat je geen gave hebt, dat je niks hebt. Abon po papia bon, por ejemplo. Je zegt bijvoorbeeld, ik kan niet goed spreken. Moisés tampoco un por papia bon. Mozes kon ook niet goed spreken. Y ahora Dios mande be papia di mi tampoco un po papia bon. En toen God hem stuurde om te gaan spreken, kon hij niet goed spreken. Anto basa kiko Dios bisele, tame dunabo boca. Tame crea Maar boca pavo. Weet je wat God tegen hem zei? Ik heb de mond geschapen. Pues, botín algo. Botín es palabra de Dios. Dus je hebt wat. Je hebt het woord van God. Ornos papi di don, opi bien te quiere cosas opi complicar, pero comienza sirve otro. Ese es un don. You duende un don. Wanneer we het hebben over gaven, denken mensen dat het iets heel gecompliceerd is. Maar begin met dienen. Si bo ayuda, si bo sirve. Als je helpt, als je dient. Ya acaba bota besta ejerciendo lo cual Dios ha donado para ejercer. El primer ministerio que bahaya, ora para recibir Jesús, teris el ministerio para bobai servir un otro que palabra de Dios. Als je helpt, als je dient, is het al een gave die je uitoefent. El primer ministerio que bahaya, ora para bisasina Jesús. De eerste bediening die je hebt ontvangen toen je ja tegen Jezus zei. Ta es un di bai y con tu gente di amor de Dios.
is om te gaan en iemand te vertellen over de liefde van God. Pensei se bota pensa a mim não tem nada, começa contando de amor de Deus. En als jij denkt, ik heb niets, begin te denken en begin te vertellen over de liefde van God. Lo que botin bo por compartir. Hetgeen je hebt, kun je delen. Lo que Deus ha donado, te aceita e regalo que botin. Wat God je gegeven heeft, is de gift of de gave die je hebt. Anto compartir amor com outro ende. En deel deze liefde met anderen. Amen. Ah, se bota escuchando-nos. Vandaag, als je naar ons luistert. Quizás botar met de bisa, a mim não tem nada. Misschien zeg jij, ik heb niets. A mim não tem dom. Ik heb geen gave. A mim não sabe que me tem quase. Ik weet niet eens wat ik doen moet. Me te desesperar. Ik ben wanhopig. Me te mira turcos rond, me te cair in outro, me te pensa que dia besta me beurt. Ik zie alles om mij heen instorten en ik denk bij mezelf, zometeen ben ik aan de beurt. A mim não tinha solução, Pablo. Ik heb geen oplossing voor je. Pero me tem, lo qual me tem si, me perdonava. Wat ik wel heb, kan ik aan je geven. Lo qual me tem dat Cristo Jesus. Wat ik heb, is Christus Jezus. Esta é a solução. Hij is de oplossing. Este caminho de verdade e vida. Hij is de weg, de leven en de waarheid. E nenhum reino não chega a ser que tata se não por meio de Jesus. En niemand komt tot de Vader als het niet is door Jezus. Nenhum reino não pode chegar a ser que tata se não por meio de Cristo Jesus. Niemand kan tot de Vader komen alleen door Christus Jezus. Solamente algo botin quasi, algo simples. Je hoeft alleen maar één simpel ding te doen. Quere com o coração. Geloof met je hart. Si bo quere, lo bo mira su gloria. Als je gelooft, zul je zijn heerlijkheid Si bo zien. quere, lo bo mira Dios su grandeza. Si bo quere, lo bo mira Dios su grandeza. Als je gelooft, zul je Gods grootheid zien. Si bo quere, lo bo mira Dios su maravilha na vida. Als je gelooft, zul je Gods wonderen in je leven zien. Ah, we diz quere den Jesus. Geloof het maar vandaag. Tem bo coração. In je hart. Diz assim a Jesus. Zeg ja tegen Jezus. Entregar a vida completamente na Je. Geef je leven seguir volledig aan Cristo. Hem over. Decidi para seguir Cristo. Besluit of beslis om Christus te volgen. Com inteiro coração. Met geheel je hart. Mas decidi de seguir Cristo. Mas decidi de seguir Cristo. Mas decidi. Ah, eu decidi e não volver back. Não volver back. No volver. Tata, em nome de Jesus. Vader, in de naam van Jezus. Dank je voor het coração que aba preparar a mente para pisar. Tabo mesa preparar, oh Deus. Dank u wel voor alle harten die u hebt voorbereid, die ja zeggen. U hebt ze zelf voorbereid. Tur camina con anta. Overal waar ze zijn. Sentada en casa. Thuis waar ze zijn. Espírito Santo toca na. Heilige Geest, raak ze aan. Se a mente porque pisa sim a Jesus. Als je vandaag ja tegen Jezus wilt zeggen. Repetir oração aqui de sugerência onde come. Herhaal dit gebed na mij. Pisa Senhor Jesus. Zeg Heere Jezus. Awe. Vandaag. Me te pedi perdonar-me para me pecado. Vraag ik u mij te vergeven voor mijn zonde. Perdonar-me para tudo me falho. Vergeef mij voor al mijn falen. Awe, mainda. Vanochtend. Me te entregar mijn coração de mamãe. Ik geef mijn hart in uw handen over. Me te reconhecer Jesus como meu rei e único Salvador.
Ik erken Jezus Christus als mijn enige Heer en Heiland. Mita quiere en Jesús. Ik geloof in Jezus. Mita quiere que Él muri y Él ha resucitado. Ik geloof dat Hij gestorven is en uit de dood is opgestaan. Mita quiere que ta sintana mandrechi di Dios tata. Ik geloof dat Hij aan de rechterhand van God de Vader zit. Mita quiere que lo bin back pa buscami. Ik geloof dat Hij terugkeert om mij te halen. Awe mita quiere en Jesús. Ik geloof in Jezus vandaag. Awe mita quiere en Jesús. Vandaag geloof ik in Jezus. Dank je, Señor. Dank u, Geest van God. Dank u, Heer. Pabo gracia. Voor uw genade. En in naam van Jesús. In de naam van Jezus. Amen. Amen. De beste oración, Pabo. Señor. Ik ga voor je bidden. Heere. Ita bendiciona cada com a sua oração aqui. Ik bid voor ieder die dit gebed heeft gebeden. Aveden in nome de Jesus, met de quebra tur maldição de generação feriba na vida. Vandaag in de naam van Jezus verbreek ik elke vloek van generatie over hun leven. E me declarar bo bendição bin sossegari banan. En ik verklaar uw zegen dat deze op hun komt rusten. Bo direcção bin sossegari banan. En uw aansturing op hen rust. Kunalo sa exactamente kiko nantin quasi. Dat ze precies zullen weten wat te doen. In nome de Jesus. In de naam van Jezus. O Espírito Santo lo guia nan. Dat uw Heilige Geest hen zal leiden. Cada passo di nan vida. Elke stap van hun leven. Bendicionan, oh Dios. Zegen hen, Jezus. Amen. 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 Seja bendicionar. Wees gezegend. E se você oração junto conosco. Als je dit gebed hebt gebeden met ons. Manda app a nós. Stuur ons een appje. En noem je telefoon, dat zal hier op de pantalla hoor ik hier. Het telefoonnummer dat verschijnt op het scherm. Manda app op een nummer. En nos que manda booklet pabo. Kuyama de beslissende stap, Sigumi. De beslissende stap volgens mij heet het, ja. We zullen dan een boekje voor je sturen, genaamd De Beslissende Stap. Anteorik, dingen boekje wat je guiança dia per dia, kom para você de caminho de Cristo Jesus. En in dat boekje zul je stap voor stap begeleid worden hoe met Jezus te wandelen. Amen. Seja bendicionado. Wees gezegend. E larga que decisão aqui está firme. E nunca vai en atrás. laat dit besluit standvastig zijn. Ambição minha mais, maar decidi de seguir Cristo. Laten we nogmaals zeggen, ik heb besloten Jezus te volgen. De seguir Cristo. Maar decidi de seguir Cristo. Maar decidi de seguir Cristo. No volver back, no volver back. Oh, Tata, nós te amamos, danke. Tata, nós te agradecemos, meu Deus, para cada de humanos. Tata, que passa tem dificuldade. Tata, que cada Senhor, que está tormentado em pensamento. Tata, nós está ora para nanga we mehinta. Tata, que está dando paz na mente. Tata, cada hasta de circunstância aqui, que está pone, Senhor, que abo nota real de na vida. Tata, danke, Senhor, te caminha com nanta. Toca ng coração, oh meu Deus. Toca nang ilaganansa, Senhor, que boa palavra da verdade. E tata, que abo por ter esse cambio de na situação. Tata, danke, oh meu Deus, que não lo quer de igreja, pero não lo quer de boa palavra, que não lo acepta abo como rei de na vida. E tata, que não pode libertar
di tur frustração, tata di tur dolor que waru ocasionar ng coração, cada um que receber, Senhor, daño, oh meu Deus. E tata danke, Senhor, kunalo perdonar, e tata kunam por guarda se liber. Asa tem circunstância que nós está aqui, tata kunalo sa, Senhor, kunam ti mester de outro, e pero nanti mester de abo na primeiro lugar. Tata nós se mabudanki. Bendicionar, Senhor, boyunang. Bendicionar cada um com a alça na mão, cada um com a exclama na poder na rogar, cada um com a busca, Senhor, para estar junto de boa presença. Tata abo bendicionar, Senhor, for de bo trono santo. E tata com a lo sinti, bo paz, te dê na rogar, na. Tata não se mabudanki. Danke, oh meu Deus, para esperança novo. Danke, Deus, para consuelo. Danke, Senhor, que não por receber refúgio se acabou. Danke, oh meu Deus. Nós te bendicionamos o santo nome, nós te agradecemos em nome de Jesus. Danke, Senhor. Amém. Deus bendicionamos, irmã. Nós te bendicionamos, não. Zegen jullie. Nós estamos contentos. Que nós por servir bastante de nosso hogar. We zijn blij dat jullie tot thuis bij jullie kunnen dienen. En dat we ons por hacerle junto. En dat wij dit samen kunnen doen. De manier de palavra te bisa. Zoals het woord dat zegt. Para nos para firme. Dat wij standvastig blijven. Constante. Staan. Consistent. E sem que da desviar nem naar links nem naar rechts. En zonder af te dwalen en af te leiden naar links of rechts. No laga nada stroba bosnang. Laat niets je verhinderen. Die para e tene duro na bofe. Om standvastig en hard te blijven houden aan je geloof. No laga nenhum de su pensamento e na lo qual kunang takere. Laat niemand gedachten en hun ideeën, wat zij geloven. Stroba abo, die doen a Dios tur alabanza y tur gloria. Jou storen, God alle lofprijs en heerlijkheid te geven. Laga ten tu lo cual nos hasi. Laat al hetgeen wij doen. Nos queda corda riba Dios. Dat wij aan God blijven denken. Nos queda tuma di su direction. Laten we hem ons blijven aansturen. Laten we blijven aansturen. E palavra dia mais pabo de Revelação 3. Ik ga het woord nog maar lezen in Openbaring 3. Então e palavra ta verdade. En het woord is waar. Pa sombra bo aguarda mi mandamento nang. Omdat u mijn geboden in acht hebt genomen. Pa perseverar. Om te volharden. A mi tambe lo guardavo. Die e ora di prueba. Zal ik jou ook behoeden in tijd van beproeving. Kulobini riba mundo. Die over de wereld zal komen. Anto Dios lo guarda nos. En God zal ons behoeden. Dios lo guarda nos hogar. God zal ons huis thuis behoeden. Dios lo guarda nos vida. Ons leven zal Hij behoeden. Pensei, mientras tanto que nos ting rosea. Zolang wij adem hebben. Nos lo sigue Dios gloria. Zullen wij God blijven verheerlijken. Nos lo sigue alza su nombre. We zullen zijn naam blijven verhogen. Con animo, mi romana. Met animo. Con aún más fuerza. Met nog meer kracht. Anto aún más entrega. En nog meer in totale overgave. Dank je, Señor. Dank u, Heer. Dank je voor palavra. E como palavra lo word cumplir. Dat uw woord in vervulling zal gaan. Riba cada uno di boyunang. In een ieders leven. Kuta guardabo mandamento e kuta temebo. Dat ze uw geboden in acht zullen nemen. Dank je, Señor. Dank u, Heer. In nome di Jesus. In de naam van uw Zoon Jezus Christus. Halleluja. E com você lo tem simang bendicionais se nos declarar vos en cas.
We verklaren over je huis dat jullie een gezegende week zullen hebben. Undisa que nós também temos serviço para nós muitos. Zometeen zullen wij onze kinderdienst hebben. Nossa queda demanda e hasi vídeo, gravação de knutselwerk Jarason. Wij zouden een opnames, een kleine video sturen van het knutselwerk. Pero esa que nós será adaptar. Maar wij moesten dit aanpassen. Undisa que pastor te explica de essay. Zometeen zal pastor even uitleggen. Pero si você não também receber booklet. Maar jullie zullen wel een booklet ontvangen. Pa emuchanang. Voor de kinderen. Por trabajar durante die inteira semana. Waarmee de kinderen deze week kunnen werken. E altar familiar e tabaita. Het is genaamd familiealtaar. Caminha e muchanang e junto com a maior na por passa din e palavra de Deus e também memorizar e versículo nang. Waar de ouders met de kinderen kunnen zitten en onderricht kunnen worden en ook Bijbelversen memoriseren. Anto essay também antahaya e obra de mang dingen booklet. En ze krijgen ook handenarbeid in het booklet. Caminhor e maior mes, lot is un cum seguia e yupa hasi essay. En de ouders zelf zullen de kinderen helpen en begeleiden hierin. Amen. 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 Pues nos papi con nos romanen y nos y voortaan, nos tot een groep más chiquito voortaan zullen we met een kleinere groep werken. Dus zoals ik gisteren al gezegd heb, maar misschien zijn er mensen die vandaag zijn die verleden week niet waren. Dit is onze familie. Een vrouw, kinderen. En we hebben 5 kinderen. Jada, Joella en Chesron Justin. Dus Chesron Justin die doet de camera. En samen met ons hebben we alleen maar 2 mensen. 2 zusters uit onze kerk. Amira en Nadia, die zijn samen met ons. En die helpen met wat jullie allemaal thuis zien. De banners en de filming. En audio en licht en kinderkerk en kinderwerk. Dus alles wordt door dit kleine groepje gedaan. Doe het team een voor de applaus. We staan daarmee, Bing. Geef het team een flink applaus. Komen jullie ook? Ja, komen jullie ook erbij staan. Dit is de team die elke zondag, voorlopig elke zondag, werkt om de diensten. En veel liefde voor jullie allemaal. Amen. Dank je voor een applaus. Wat in dit in de kaas. Dank je moet je naar. Dankjewel voor jullie applaus helemaal thuis. Ik heb het gehoord. Ik heb het echt gehoord. Amen. We zeggen een finale no serviço met mij. We zijn aan het eind gekomen van onze dienst. Oh, ik moet nog iemand. Iemand is jarig. Die is die ein. Remigio met de keren si of tabaya si ein. Er is iemand jarig. Remigio. Si Remigio si ein. Remigio si ba si ein, maar een gloria Dios voor mij. Remigio, als je jarig bent, als je jarig bent geweest, stuur een glorie zij tot God. 9 april Remigio dat si ein. Hij is 9 april jarig. Nós estamos na combinamento para turnos romanos, cotamiranos, na Bonaire. Wij sturen de groeten voor al onze broeders en zusters die ons volgen uit Bonaire. Roman Aileen. Nós que manda comindabo Santur. Roman Shari, Dios bendicionabo. Roman Eliam, God zegen Eliam. God zegen. Roman Malva, Merari, Rishanteli, Astrid Overman, Roman Lupe, Dios bendicionabo, Adino, bendición. Ting hindi na kumilota mira na nombre, pero familia Paulina, Fodi Pijnakker, Laika Josefina, Solimar, Rodi Veyam, Almere, Rowan Trinidad Den Haag, Roman Virginia, Roman Henrico Iris Doset Shurenska, Tunos Romana di Bonaire, família Santiago,
Família Santiago, Deus bendicionamos ricamente. Forte. Família Santiago, Iwashikemba, diretamente forte Iwashikemba 10. Diretamente vivo. Deus bendicionamos ricamente. Nós estamos contentes que você está aí junto conosco. God zegen jullie rijkelijk. We zijn heel blij dat jullie samen met ons zijn geweest. Irmã Sophie Celestijn, irmã Ento Troina, Kiona, família Melfort, família Faneit, família De Jong, Leonardo Nava, família Malásia, família Quarton, família Latina, família Senchi e turnos romanos, estima. Awi me que mando saludo e me que bendicionar turnos tradonan den ministerio. Nós por passe vídeo. Vandaag wil ik een speciale groet naar alle broeders en zusters in de bediening. Anto sigung e video erbij draai, Becky. En terwijl de video zo meteen gaat afdraaien, me kepa botar na casa, bendicionar en sigung e portret dan da passa, bendicionar cada romano aí. terwijl de foto's langskomen, wil ik dat je elk een van deze broeders en zusters zegent. Amen. Nós também passa video hoor aqui. We gaan nu de video laten afdraaien. Hierbij presenteren wij de broeders en zusters die in verschillende bedieningen zitten van House of Worship Hoelanda. Onder de bediening van voorbeden valt de groep die verantwoordelijk is voor het openen in gebed voor de diensten. Bediening Praise Team en Sound. De Praise Team leidt het volk in Gods aanwezigheid door middel van aanbidding en lofprijs. Bediening Schoonmaak. Deze mensen zijn verantwoordelijk voor het schoonmaken van het gebouw voor en na de dienst. Onderhoud. Deze groep zorgt voor de onderhouding van het gebouw door middel van reparaties en bouw. Keukenbediening. Hieronder valt de groep die op de zondagen, maar ook op de speciale diensten voor het eten en drinken zorgen. Film- en fotografiebediening. Deze groep regelt alles wat te maken heeft met het opnemen en fotograferen tijdens een dienst. Kinderkerk. Hieronder vallen alle leiders die verantwoordelijk zijn voor de kinderdienst. Kinderbediening. Deze bediening focust op kinderen die geleerd worden om God te aanbidden door middel van muziek, dans, miem en tamboerijn. Jeugddienst. Deze groep is verantwoordelijk voor de jeugddiensten op vrijdag, waar de jongeren leren hoe ze sterke pilaren in het huis van God kunnen worden. Vertaling. Hieronder valt de groep mensen die tijdens de diensten voor de mensen die geen papiaments volgen de preek vertalen. Ushering. Deze mensen zijn verantwoordelijk voor het verwelkomen van de broeders en zusters van House of Worship Hoelanda. Bediening, design, social media en brochure. Deze groep bewerkt flyers, brochures en andere producten die vervolgens gedrukt worden en die gebruikt worden voor het uitnodigen van andere mensen via de social media. Youth Experience Nederland. Deze bediening is verantwoordelijk voor het opnemen, bewerken en versturen van de programma's, zodat deze in het tv-programma Youth Experience van Curaçao gebruikt kunnen worden. Radioprogramma's. House of Worship presenteert E Palabra Firme op How Radio, Cosadera en Chilling Station. Bediening EHBO. Deze mensen zorgen voor het behandelen van mensen in het geval van nood. Dit waren de broeders en zusters die in de bediening zitten van House of Worship Hoelanda. Vader, geef de kracht. Dank je para fieldade, oh Deus. Dank u wel voor hun trouwheid, Heer. Cada vez que nos corda, para nos te amamos, dank je para Senhor. Terwijl wij aan hen denken, danken we u voor hen. E nós te pedimos bendicionar Wij vragen u om hen te zegenen. em nome de Cristo Jesus. In de naam van Christus Amen. Jezus. Amen. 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 Nós queremos mandar saludo para todos os romanos sobraco. Nós não chegamos na hora. Groetjes aan alle broeders en zusters die we van hun namen niet hebben kunnen noemen. Irmã Wilbert Inetti.
Romang Henko Sicilia, familia Sicilia completo. Maricela Mutuel, Zenit, Graniluska, familia Labast, Brian, Dios bendicionado Santur, Dios bendicionado Romang Grant, Romang Eileen Manning. Nós estamos mais contentes mesmo com Santa junto conosco e nós estimamos na Shopping. Nós sentimos tão falta. We zijn heel blij dat jullie met ons zijn. We houden ontzettend veel van jullie. We missen jullie. E nós está confiando em Deus que pronto nós lo topo atrove. En we vertrouwen erop, God, dat wij elkaar weer spoedig zullen kunnen zien. Mas que nós está leu voor die outro. Alhoewel wij ver uit elkaar zitten, Nós está seca van die outro. zijn wij heel dicht bij elkaar. Mime stebo. Ik heb jullie nodig. En jullie hebben mij nodig. We hebben elkaar nodig. Mi mestebo, o mestemi, nos turta uno de Cristo, bem cerca. Cantei para a família. Entendermi, nos turta uno de Cristo, da su voluntad, tu necessidade não tá suplir. Bota parte de mim. Botar mas que não está leu foi outro. Bota parte de mim. Mundo lo vencer. Bota parte de mim. Botar parte de mim. Nos mundo lo vencer. Hermana, mas que nós porta leu foi outro. Alhoewel we ver van elkaar zijn, toch blijven we deel van elkaar. En we hebben elkaar nodig. Als je nood hebt en als ik dat kan vervullen, als ik jou kan helpen en zelfs als ik jou niet kan helpen, kan ik altijd voor jou bidden. Misschien heb je 10.000 euro nodig en dat heb ik niet in mijn portemonnee, maar ik kan wel bidden, want ik weet wel wie het heeft. Mijn Vader in de hemel, let goed op. Niet omdat we ver van elkaar zijn, betekent dat we niet voor elkaar zullen zorgen. We hebben elkaar lief en dat zal voor altijd blijven. Onze liefde zal niet verkoelen, maar het zal elke dag meer toenemen. Dat bid ik en dat is mijn geloof. Dat onze liefde voor elkaar steeds groter zal worden. In Jezus' naam. Amen. Een groet, een saludo. Special para familia Clotilda, familia Barbara. Amen. Dios bendicionar Bosnan Tour, familia Clotilda, familia Barbara Bosnan y Bosnan Yunang, Rumang Dada también, Rumang Yonalin, Rumang Ento, Leandro. Dios bendicionar Damelis Forbes también, Kusu Kasak, Kusu Yunang. Dios bendicionar Bosnan Tour. Nós sentimos een falta y nos está declarando Dios. Missen jullie en God zegen jullie allemaal. Y nos está declarando Dios. Het trabajo que la comisatie de nos, de Bosnan, en we verklaren dat het goede werk dat hij in u allen is begonnen, hij tot volmaaktheid zal brengen. Verhef je handen thuis waar je bent. Ik zal het laatste woord van zegen verklaren. Señor Dios, nos te llamamos danki. Heere God, wij danken u. Nos poduna nos ofrenda nabo. Dat wij een offer aan u kunnen geven. Nos poduna di nos coração, Senhor. Dat wij u van harte kunnen geven. Senhor Dios, pasobra abaduna nos turcos. Omdat u ons alles gegeven hebt. Nos te donabo mais chiquito, meu Senhor. Dan geven wij een klein deel terug. Que saki tanifica comparar com o qual abaduna nos. Wat is dit in vergelijking met wat u ons gegeven heeft? Badunami bida. U hebt ons leven gegeven. En ik geef u mijn leven terug. Sim, Deus. In nome de Jesus. In de naam van Jezus. Broeders en zusters, laten we elkaar blijven liefhebben. Laten we een voorbeeld voor elkaar blijven. Booklet die esse manga aqui para Bosnan família para usar com Bosnan Yunnan.
Deze week zal ik het brochure sturen dat jullie met jullie gezin kunnen uitwerken. Ja, cada dia bobo sinto tu kubo yunang papetje palabra, anto lagan een kleur, lagan een hasi algo leuk, anto zien een palabra de Dios. Zodat je elke dag met de kinderen kunt zitten en ze het woord leren en ze leuke dingen kunt leren en ook met ze kleuren. Amen. Também me manda 7 puntos na nosso papo DJ Awe, den 1 Timoteo 4. Ik zal ook de 7 punten die we vandaag besproken hebben uit 1 Timotheus 4 opsturen. Quizás botawak nos, pero nos no timbo number die app, botan hier op Facebook eure 7 puntos na. Misschien hebben we je appnummer niet en dan kun je de 7 punten op Facebook vinden. Laga nos hasi na. Laten we deze dingen doen. Laga nos cordere banan durante het dia nang aki kutabi. Laten we aan deze punten denken gedurende de komende dagen. Interesse magi jaluna pa jabiar nos ti oração, merdia. Gedurende de hele week hebben wij gebedsdienst tussen de middag. Jaluna awor nos também manda 1 minuut palavra de encorajamento. Voor aanstaande maandag stuur 1 minuut een woord van bemoediging. No más largo que 1 minuut. 1 minuut zo. Niet langer dan 1 minuut. Echt max 1 minuut. Palavra de encorajamento, do botar sua oração quarticos atrás. Si bo por, si no por também, diz mande palavra de encorajamento. Een kort woord van bemoediging en daarna een gebed als het kan. En als het niet kan, stuur alleen het woord van bemoediging. En zo gaan we elkaar bemoedigen. Dat zijn de instructies voor morgen. En terwijl de dagen verlopen, zullen we meer instructies delen. Verhef je handen. De Heere zegene u en behoede u. De Heere doet zijn aangezicht over u lichten en zij u genadig. De Heere verheffen zijn aangezicht over u en geven u vrede. Volk van God, familie van God, wees gezegend in Jezus' naam. En we zeggen allemaal samen, Amen. Dios bendicionar bestaan. Un sonje santo. Wat zegen jullie? Nos testima bestaan. Een heilige kus. Duro pa bestaan, duro. Houden van jullie en een dikke knuffel voor jullie allemaal. Y seguimos, por favor, nos servicio de mucho de comisar. En blijf ons volgen, want onze kinderdienst gaat nu beginnen. Corda manda, e mayor não por manda, e mucho nan su potret, ora nanta de nan servici, anto que nos propasa, e sa que nan tambe na final, e nan tambe por saco nanta importante de casa de Dios. Dios den bendicionar vostang, un dulce dia com família. Vergeet niet, je kunt een foto sturen van de kinderen tijdens de kinderdienst. En zodat de kinderen kunnen weten dat zij ook belangrijk zijn. En we zullen de foto's daarna laten zien. Dia bendicionar. Een gezegende dag. Halleluja, wij
Alles goed met jullie? Ik ben super blij dat we vandaag weer hier kunnen zijn voor onze kinderdienst van vandaag. En voor de kinderen die al hebben gehoord, we beginnen met een nieuw thema. Ja, wie weet misschien in welke maand we zijn en wat vieren we eigenlijk in die maand? Even goed denken, we gaan. Januari, februari, maart en april. Ja, we zijn nu in april en we vieren in april, wie weet het, Pasen. Ja, goed zo. En ik wil van tevoren tegen alle ouders zeggen, pak je camera, pak je telefoon, maak foto's, stuur ze naar ons, want we willen graag proberen om alle foto's aan jullie te laten zien aan het eind. Maar aan het eind, in een andere activiteit van vandaag, gaan jullie samen met Amira ook een heleboel doen. En dan heb je ook een camera nodig. En dan moeten de ouders ook goed blijven staan en foto's maken. Want we hebben die foto's nodig voor de activiteit van vandaag. Maar ik ga niet meer praten, we gaan meteen beginnen. Nou, jullie zien hier een tafel met een heleboel dingen erop. Weet je misschien welk verhaal we het over gaan hebben vandaag? Ik heb hier een kan met wijn. Geen echte wijn, maar wijn. We hebben bordjes. We hebben ook bekers. En hier zien jullie ook fruit. En een heleboel dingen. We gaan het vandaag hebben over het laatste avondmaal. Nou, we gaan helemaal aan het begin. Als het goed is, komen er zo meteen plaatjes op het scherm. Dus kijk goed naar die plaatjes, want die plaatjes helpen ook bij het verhaal. Het verhaal begint bij Jezus, die met zijn leerlingen was. En hij zei tegen zijn leerlingen, we gaan vandaag voorbereiden voor het paasmaal. Ja, en daardoor moesten de leerlingen de tafel netjes gaan zetten met alle borden, met mooie bekers. En toen ze klaar waren, gingen ze naar die plek toe. En ze gingen lekker eten, een beetje drinken, samen kletsen. En weten jullie wat Jezus zei? Jezus zei, één van jullie zullen mij verraden. Wat is nou verraden? Verraden is dat een van die leerlingen van Jezus iets slechts gaat doen tegen Jezus. Hij deed alsof hij goed was met Jezus, maar hij gaat iets slechts doen met Jezus. En misschien weet je het al, maar we gaan verder met het verhaal. En iedereen natuurlijk, alle leerlingen, dachten bij zichzelf, wat? Ben ik het Heer? Jezus, ben ik het? Ga ik jou verraden? En weten jullie ook wie aan tafel zat? Judas. En is Judas de verrader? Even goed nadenken. We gaan verder met het verhaal. En toen zat Jezus aan de tafel met alle leerlingen. En hij pakte het brood. En hij zei tegen de leerlingen, jullie moeten het brood zien als mijn lichaam. En hij maakte een stukje ervan af. En hij gaf het aan de leerlingen. En zo kreeg alle leerlingen een stukje van het brood. Hij zei, het brood is mijn lichaam en die moeten jullie van eten. En toen pakte hij de wijn. En hij pakte een mooie glas. Hij zette een beetje wijn erin. En hij zei tegen de leerlingen, dit is mijn bloed. En later zullen ze begrijpen dat het bloed betekend was voor redding. Voor de mensen die zonde hebben gedaan. Hè? En zo dronken alle leerlingen van het glas. Maar eerst begrepen de leerlingen het niet zo goed. Maar ze deden het wel. En zo gingen ze op stap. Jezus ging met hun naar een berg. En de berg heet de Olijfberg. Zeg het maar samen met tante. Olijfberg.
Olijfberg. Ja, en daar ging Jezus naartoe, want hij wou gaan bidden. En hij zei tegen de leerlingen, blijf maar even hier, ik ga alleen. En toen ging Jezus in zijn eentje naar een stille plek toe. En hij knielde op de grond. Weten jullie wat er met Jezus was gebeurd? Hij was een beetje bang geworden. Ja, hij vond het eng, want hij wist wat er met hem zou gebeuren. Daarom zei hij tegen God, Vader, als het mogelijk is, alsjeblieft, laat dit voorbij zijn. Laat me alsjeblieft de beker niet moeten opdrinken. Maar niet mijn wil, maar uw wil, God. En toen ging Jezus terug. Dat was de eerste keer. Doe maar zo met je vinger. Eerste keer. Hij ging terug en weten jullie wat er met de leerlingen was gebeurd? Ze vielen allemaal in slaap. Ze zaten lekker te slapen, maar ze waren ook een beetje droevig, denk ik. En toen kwam Jezus en Jezus zei tegen hen, kunnen jullie niet 1 uur even bidden en wakker blijven? Want onze lichaam wil graag slapen, maar de geest weet dat we moeten bidden. Dat zei Jezus tegen de leerlingen. En toen zei hij tegen hen, blijf wakker en laten we even bidden. En toen ging Jezus weer in zijn eentje bidden. Hij knielde weer op de grond. En weer zei hij tegen zijn vader, zei hij tegen God, o God, als het mogelijk is, alsjeblieft, laat de beker mij voorbij gaan, zodat ik niet moet lijden. Maar niet mijn wil, maar uw wil, God. En toen ging hij weer terug naar zijn leerlingen. En ze zaten weer te slapen. En dit keer zei Jezus, nou, ik laat ze maar even slapen. En ging Jezus dus voor de tweede keer naar de leerlingen toe. Dus de eerste keer vond hij dat de leerlingen aan het slapen waren. Goed zo, Jada. En de tweede keer waren ze weer aan het slapen. En toen ging Jezus weer alleen bidden. En de derde keer kwam Jezus terug. En hij zei tegen de leerlingen, sta op, want de tijd is gekomen. Mijn vader is hier. En Jezus keek naar achteren en zag daar zijn verrader. Nou, om het spannend te houden gaan we volgende week verder met het verhaal. Maar wat kunnen we allemaal nog even samenvatten? We vieren dus Pasen. En een deel van Pasen is een feest wat ze vroeger Pesach noemden. En Pesach was dus een Joodse paasfeest. En een deel daarvan was dus het paasmaal. En daar deden alle leerlingen en Jezus ook aan mee. Dus gingen ze lekker aan tafel zitten en gingen ze eten. En in dit geval had Jezus ook gezegd dat het brood zijn, ik hoor het niet, zijn lichaam is. Goed zo, dus nog een keer. Het brood was zijn lichaam en de wijn was zijn bloed. Nog een keer. Het brood was zijn lichaam en de wijn was zijn bloed. En daarom doen wij het soms ook als we volwassenen worden. Dan herinneren we weer aan deze feest die we vieren. En dan doen we het ook samen met elkaar, net als Jezus dat gedaan met zijn leerlingen. Maar ik ga niet verder, want we hebben een heleboel te doen vandaag samen met Amira. En weten jullie wat zo fijn is? We hebben een nieuwe activiteiten sectie gedeelte en die noemen wij, als je een tafel hebt, even heel zachtjes opkloppen. Kids in actie. Ja, want jullie gaan actief zijn. Dus zorg ervoor dat je aan tafel zit. Pak een pen, pak een papier. Ga even snel al deze dingen halen. Want jullie gaan vandaag een heleboel doen. En je moet actief zijn, hè. Zorg ervoor, ouders. Pak ook je camera en je telefoon, want we gaan foto's maken. Kids in actie.
Hoi allemaal, hallo alle kinderen, God zegen jullie. We zijn super blij om weer hier te zijn. Voor al de kinderen die nu ons aan het volgen zijn, God zegen jullie. Wat fijn dat jullie vandaag ook bij de kinderdienst kunnen zijn. En jullie hebben net een hele mooie verhaal gehoord van Tante Nadia. Tante Nadia, dank je wel voor het verhaal van net. En het was ook belangrijk dat je goed oplet. Want er waren verschillende dingen die je moest herinneren. Dus het is belangrijk dat je nu ook naast het horen van het verhaal ook in actie bent. En daarom heet dit gedeelte ook Kids in Actie. Wij gaan vandaag een heleboel leuke opdrachtjes uitvoeren. Dus wat je vandaag nodig hebt is een pen en papier. Dus begin die alvast te nemen. Ga dat even halen. Ik wacht op jullie. Neem een pen, neem een papier. En je Bijbel is ook belangrijk. Dus ga die ook nemen. En we zijn ook super benieuwd naar de foto's, of jullie eigenlijk ook aan het kijken zijn. Dus het is ook leuk dat jullie ook jullie foto's naar ons sturen. Ouders, maak foto's van je kind en stuur dit naar ons op het nummer 06 13 19 54 98. Dat is onze nummer. Stuur je foto naar ons, zodat wij het zo meteen kunnen laten zien aan de anderen. Dus stuur je foto via onze app. En dan kunnen we ook kijken of jij ook bezig bent met de kinderdienst en met alle opdrachten die we vandaag gaan uitvoeren. We gaan gelijk beginnen. We hebben vandaag 3 opdrachtjes, superleuke opdrachten. We hadden vorige week een leuke quiz, maar vandaag is het ook belangrijk dat jullie ook even gaan opstaan, even in actie gaan en even iets zelf doen. We beginnen met de eerste opdracht. Voordat we beginnen moet ik wel zeggen dat je bij deze opdrachten punten kan verdienen. Dus je kan bij de eerste opdracht kan je een aantal punten verdienen. Bij de tweede opdracht kan je ook punten verdienen. En dan kunnen we aan het eind zien wie de meeste punten heeft. Dus wanneer je je vraag moet beantwoorden, want je gaat een vraag krijgen of een plaatje. En samen met dat plaatje krijg je ook vragen. De vragen ga je natuurlijk beantwoorden. Dit ga je opschrijven in een schrift of op een papier. En dit ga je ook aan ons sturen via YouTube, via app. Stuur je antwoord via onze YouTube. Stuur je foto via onze app. En zo kunnen we ook zien of jij de juiste antwoord hebt. Oké? We beginnen met de eerste opdracht. En dit is, als het goed is, staat er op het scherm opdracht 1. En op dat opdracht zie je een plaatje met Jezus samen met zijn discipelen aan tafel. Dit was tijdens het paasmaal, tijdens het avondmaal. En onze eerste vraag, je moet heel goed naar het plaatje kijken. En onze eerste vraag bij het plaatje is: hoeveel kommetjes zie je op tafel? En hiervoor krijg je 1 minuut om even na te denken, even te tellen. Kijk goed naar het plaatje en tel de kommetjes en laat ons weten. En de tijd begint nu. Stuur jullie antwoorden naar onze YouTube, via onze YouTube.
Ik weet niet of we de antwoord al hebben. We hebben het plaatje met het antwoord. Hebben we dat staan? Ja. En ons antwoord is 10 kommetjes. Als je goed ziet, zie je het in het roze. Zie je al de kommetjes die op tafel liggen. En als je het antwoord goed hebt, stuur dit naar ons. Stuur je antwoord maar. Ja, ik zie hier, Giselle had 9 kommetjes. Er waren ook een paar kommetjes, aantal kommetjes die voor scholen waren. Dus ik zie hier 10 kommetjes, 11. Ik zie hier Anna, 11 kommetjes. Vivianka, 10 kommetjes. Janine, Martina, 4 kommetjes. Jullie moeten wel goed tellen, hè? Ik zie hier Grace Kenippa, 10. Monique, 7 kommetjes. Maar het goede antwoord is, het waren 10 kommetjes. Oké, en als je deze vraag goed had, kon je 2 punten verdienen. Dus als je de vraag goed hebt, dan mag je onderin 2 punten opschrijven. Dan heb je nu 2 punten. Oké, kinderen, we gaan nu alleen via onze YouTube-kanaal. Alleen via onze YouTube kan je je antwoord sturen, ja? Dus voor foto's kan je via onze app. En dan gaan we de antwoorden via de YouTube lezen, ja? Dus dan waren we bij de eerste vraag. En de eerste vraag was dan, hoeveel kommetjes lagen er op tafel? Of waren er op tafel? En dit waren dan 10 kommetjes. Oké, dan gaan we gelijk naar onze volgende vraag. En dan moet je weer naar het plaatje kijken. En de vraag voor de tweede vraag is, hoeveel leerlingen zitten er aan tafel? Dus je gaat goed kijken, goed tellen. Hoeveel leerlingen zitten er aan tafel? En de tijd begint nu. We gaan gelijk kijken naar het goede antwoord. En als je heel goed hebt geteld, dan zie je dat er 12 leerlingen aan tafel zitten. Dus de vraag is, hoeveel leerlingen? Dat betekent dat je alleen maar de discipelen moest optellen. En Jezus is dan, de 13, maar dan moest de vraag dan zijn hoeveel mensen. Dus in dit geval is het vraag hoeveel leerlingen zitten er aan tafel. En dat zijn dan 12 leerlingen. En samen met Jezus wordt het dan gewoon 13. Dus de goede antwoord is 12 leerlingen. Voor degenen die het goed hadden, jullie krijgen nu ook 2 punten. Ik ga even kijken naar de antwoorden. Ik zie hier yes. Ja, heel goed. Ik zie de meeste kinderen zeggen 12 leerlingen. Jay die zegt 12 leerlingen. Christian zegt 12 leerlingen. Natifa en Nathan 12 leerlingen. Richeli 12. Ja, de meeste leerlingen hebben 12. Dus de meeste kinderen hebben 12. Heel goed. Jullie krijgen allemaal 2 punten. Vergeet niet je punten bij te houden, zodat we aan het eind de punten kunnen tellen. En dan kun je dit ook naar ons sturen. Ja? Dus voor deze tweede vraag kon je 2 punten halen. Ja? Oké. Dan zijn we nog steeds bij opdracht 1. Maar dan hebben we dan een laatste vraag. Luister goed. En deze vraag is, met wat vergeleek Jezus het brood en de wijn?
Dus wat is de vraag? De vraag is, met wat vergeleek Jezus het brood en de wijn? Jullie hebben net geluisterd naar het verhaal dat tante Nadia net had verteld. Dus als het goed is, moet je dit antwoord weten. Dus nogmaals, met wat vergeleek Jezus het brood en de wijn? En de tijd gaat nu in. Je krijgt 1 minuut. Het is tijd. We hebben ook een extra opdracht voor de leerlingen van 10 jaar en ouder. Omdat, dit vraag was een beetje makkelijk voor jullie. Dus we hebben een extra opdracht voor jullie. Jullie moeten ook gaan zoeken waar dit staat geschreven. Dus wanneer Jezus, of toen Jezus het brood met de wijn vergeleek, waar staat dit in de Bijbel? Dus in de Bijbel. Dan moet je dan het boek zoeken samen met de hoofdstuk en het versje. Ja? Dus hiervoor krijgen jullie ook een paar seconden. Als jullie het weten, stuur dat via YouTube voor ons. We gaan nu kijken. Voor al de kinderen van 10 jaar naar boven, laat weten waar dit in de Bijbel staat. Ik zie hier al een aantal antwoorden. Ja, ik zie hier Matthäus. Ik zie Marcus. Kom snel, kom gauw, kom schiet nu op. Er is een wonder gebeurd. Iemand zegt Lucas. Ik zie Marcus. Laat je spullen staan. Er wordt niet meer getrukt. Er is niets meer. Dan komen we bij het goede antwoord. Want de eerste vraag was: met wat vergeleek Jezus het brood en de wijn? En het goede antwoord is dat hij de brood met zijn lichaam vergeleek en de wijn met zijn bloed. Dus ik zie veel kinderen met lichaam, is brood, wijn, bloed, ja. Brood als lichaam, wijn als bloed, goed zo. Brood als lichaam, wijn als bloed. Ik zie hier Janine, zijn lichaam en zijn bloed. Vianella Martis, bloed en lichaam. En Liron en Darren, bloed en lichaam, heel goed. Jullie krijgen ook 2 punten. Dus iedereen die als antwoord heeft dat het bloed en lichaam was, jullie krijgen allemaal 2 punten. En voor de leerlingen of de kinderen van 10 jaar en ouder, moesten jullie ook de tekst zoeken. En dit staat, ik zie verschillende kinderen met Matthäus, Marcus, Lucas. En de juiste Bijbelteksten waren geschreven in Matthäus 26, Matthäus hoofdstuk 26, vanaf vers 26 tot en met vers 28. En daar hebben we ook, het staat ook in Lucas 22, vers 19 en 20. Ik zie hier Marcus 14, vers 22 tot en met 24. Daar staat het ook geschreven. En in 1 Korintiërs 11, vers 23 tot en met 26. Voor degenen die het goed hadden, heel goed gedaan. Jullie krijgen ook 2 punten.
De meeste leerlingen hadden het goed. Iemand zegt nu heb ik 4 punten. Als het goed is, moet je nu in totaal 6 punten hebben verdiend. Dus laat weten hoeveel punten je tot nu toe hebt. Ik zie hier, even kijken, ik zie iemand met 4 punten. Wie nog meer? Hoeveel punten hebben jullie? Stuur dat via YouTube voor ons. Ik zie Grace Knippen zegt, ik heb 6 punten. Heel goed, dat betekent dat je alle vragen goed hebt beantwoord. Ik zie Christian, 6 punten. 4 punten, 6 punten. Heel goed, heel goed. Nou, jullie zijn toch bij, dus dat is super om te weten. Oké, en op deze manier hebben we dan opdracht 1 afgerond. En nu gaan we gelijk naar opdracht 2. En de tweede opdracht heet tafels of versjes, plaatjes verbinden. Op dit moment zie je nu op het scherm een aantal plaatjes, genummerd van 1 tot en met 6. En onder dat plaatje zie je verschillende teksten. Wat je gaat doen is, je gaat proberen de plaatje met de juiste tekst te verbinden. Dus de teksten zitten niet op de goede volgorde of in de goede volgorde. Wat je gaat doen is, je gaat de tekst of het plaatje met de juiste tekst verbinden. En hiervoor krijg je 5 minuutjes, dus neem je tijd. Kijk goed naar de plaatjes, lees de teksten ook goed, zodat je dit dan op de juiste manier kan invullen. Ja? En je krijgt hiervoor 5 minuutjes en de tijd begint nu.
dat jullie allemaal klaar zijn. Jullie hebben allemaal 5 minuutjes gekregen. Dus ik ga even naar onze YouTube-page. We gaan even kijken of er kinderen zijn die al hun antwoord hebben geplaatst. Ik ga even kijken. Ik zie hier... nou, dit is een beetje moeilijk te lezen, maar we gaan proberen. Diva zegt 1 is 6, 2 is 3, 3 is 4, 5 is 1, 6 is 5. We gaan nog een keer kijken. Even kijken. Nee, Luska zegt plaatje 1 is 5, plaatje 2 is 4, plaatje 3 is 2, plaatje 4 is 3, plaatje 5 6. Kijk goed op je blaadje of waar je de antwoorden hebt genoteerd. Ga goed kijken. En we gaan de antwoorden even bespreken. Als het goed is, heb je bij het eerste plaatje heb je de 5e tekst. Dus bij het eerste plaatje moet je de 5e tekst hebben staan. Dus, en het 5e tekst zegt: Jezus en zijn leerlingen willen het paasfeest vieren. Ze zetten alles klaar voor het eten. Ze zetten ook het brood en wijn op tafel. Dan wordt het avond en gaan ze allemaal aan tafel. Dus bij het eerste plaatje 5e tekst. Oké, en dan gaan we naar het tweede plaatje. En bij het tweede plaatje hoort de 4e tekst te staan. Dus tekst nummer 4. En tekst nummer 4 zegt: onder het eten zegt Jezus opeens: Eén van jullie zal mij verraden. Ze schrikken heel erg en roepen uit: Wie is het? Ben ik het, Heer? Dus tweede plaatje, tekst 4. En dan gaan we naar het derde plaatje. En bij het derde plaatje moest je de tweede tekst, dus het derde plaatje moest je met de tweede tekst verbinden. En het tweede tekst zegt: Jezus neemt het brood in zijn handen en zegt: Neemt het brood en eet ervan, het is mijn lichaam. Dus op het derde plaatje kan je ook zien dat Jezus het brood neemt en dit ook aan de discipelen vertelt dat het zijn lichaam is. En dan gaan we naar het vierde plaatje. En bij het vierde plaatje hoort de derde tekst te staan. En de derde tekst zegt: Hij neemt de beker met wijn en zegt: Neem deze beker en drink eruit. Het is mijn bloed. Zo geef ik mijn leven aan jullie. Dus bij het vierde plaatje kan je ook zien dat Jezus de wijn in zijn handen heeft. En dat hij dan aan de leerlingen vertelt dat dat zijn bloed is. En dat hij dit ook aan ons allemaal heeft gegeven. En dan zijn we bij het derde plaatje. Of sorry, bij het vijfde plaatje. En bij het vijfde plaatje dan moet dan tekst 6 staan. Dus de zesde tekst hoort dan bij het vijfde plaatje te staan. En de zesde tekst zegt: na het eten gaan ze naar buiten. Ze gaan naar de hof op de Olijfberg. Jezus zegt: blijf hier op mij wachten. Ik ga verderop bidden. Dus op het plaatje kan je zien dat Jezus samen met zijn leerlingen naar het hof gaan. En dat Jezus dan alleen op het Olijfberg gaat bidden. Dus bij het vijfde plaatje hoort dan tekst 6 te staan. En dan zijn we bij het laatste plaatje. Dat is plaatje nummer 6. En hier hoort de eerste tekst te staan. Dus
bij het 6e plaatje hoort de eerste tekst te staan. En de eerste tekst zegt: Jezus gaat alleen verder. Hij knielt op de grond. Hij bidt tot God: Mijn Vader, help me. Laat me geen pijn lijden. Laat me niet doodgaan. Maar als u het toch wilt, moet het gebeuren. Dus bij de laatste plaatje hoort dan de eerste tekst te staan. Dus dan gaan we het nogmaals herhalen. Eerste plaatje, tekst 5. De tweede plaatje, tekst 4. Derde plaatje, tekst 2. Vierde plaatje, tekst 3. Vijfde plaatje, tekst 6. En dan de laatste plaatje, plaatje 6, tekst 1. Als je het goed hebt, stuur het via YouTube naar ons. En als je alles goed in de juiste volgorde hebt, de juiste tekst bij de juiste plaatje, dan heb je dan 5 punten erbij verdiend. Ik ga even naar onze YouTube kanaal. Jelani Seintje zegt: ik had hem goed. Goed zo, Jelani. Jelani heeft 5 punten verdiend. Ik zie hier Christian zegt dat hij nu in totaal 11 punten heeft. Heel goed, Christian. Ja, iemand zegt moeilijk door te sturen. Ja, het is wel moeilijk. Maar als je al die plaatjes, alles goed hebt, dan heb je dan 5 punten verdiend. Ik zie hier, Diva zegt 11 punten, goed zo. Als het goed is, heb je dan in totaal 11 punten. Dus dan heb je voor opdracht 1. Als je alles goed hebt, of alles goed had voor opdracht 1, dan heb je 6 punten. En dan voor deze opdracht, opdracht 2, 5 punten. Ik zie hier Elian met hoeveel punten? Even kijken, met 11 punten. Je hebt ook alles goed, heel goed. Ik zie hier Kirsten met 8 punten. Ja, Jesaja 9 punten. Ja, die hebben we al genoemd. Even kijken. Ja. Heel goed gedaan. Ik zie hier, ja, 10 punten voor Nativa en Nathan, 10 punten. Wel goed tellen, hè? Want als je voor de eerste vraag goed hebt, kon je 2 punten halen. Tweede vraag is ook 2 punten. Derde vraag is ook 2 punten. Dus dan heb je in totaal 6 punten. En dan kon je voor opdracht 2 5 punten halen. Dus ik zie hier Aizelia heeft ook alles goed. Dus ik zie hier Vianella, Maartens, Liron en Deron 9 punten. Heel goed, jongens. Oké, nou, jullie hebben wel goed hoog gescoord. Dus ik ben super blij met de resultaten. Maar we zijn nog niet klaar, jongens. We gaan nu naar onze volgende opdracht, opdracht 3. En deze opdracht is een superleuke opdracht, is een hele leuke opdracht. En als je op het scherm ziet, dan zie je dan het heilige avondmaal dekken. Onze derde opdracht wordt dat je dan je eigen tafel voor het avondmaal gaat dekken. Dus je gaat nu op dit moment, je krijgt zo meteen 5 minuten en dan ga je je eigen creativiteit gebruiken. Je mag maar door het huis lopen. Vraag aan mama en papa of je een tafelkleed mag lenen. Of je een mandje kan lenen. Kijken of je kopjes en bordjes hebt. Dit mag je zelf gaan dekken, ja? Dus je krijgt nu 5 minuutjes om je eigen tafel voor het avondmaal te dekken. Oké? Dus gebruik je creativiteit. Probeer heel veel te doen. En dan komen we over 5 minuutjes weer om te kijken hoe jij je tafel hebt gedekt. Stuur foto's naar ons. En de tijd begint nu. Ouders, vergeet niet om foto's te sturen voordat de tijd voorbij is, zodat we allemaal kunnen laten zien, ja?
Vergeet niet een foto te sturen naar de telefoonnummer van House of Worship. Jesus.
kinderen, we hebben minder dan 10 seconden. Dus als je nog bezig bent met je tafel, begin een beetje af te ronden. Stuur je foto naar ons, zodat we dat ook aan de anderen kunnen laten zien. Dus we hebben nu minder dan 10 als het goed is. Probeer af te ronden. En ik denk dat het tijd is. We hebben al een paar foto's ontvangen. En we gaan alvast de foto's die we hebben ontvangen, gaan we alvast laten zien. Als je nog geen foto hebt gestuurd, stuur dit zo snel mogelijk, zodat wij ook kunnen zien hoe mooi jij je tafel hebt gedekt. Ja? Superleuk. Ze hebben een tafel. Ik zie hier bordjes. Ik zie bestek. Ik zie gele bekers. Super mooi. Heel mooi. Superleuk. Wie hebben we nog meer? Even kijken. Ik zie Isaiah. Zo mooi. Ook met kaarsjes. Met tafelkleed. Gouden tafelkleed. Superleuk gedaan. Kaarsjes. Wat nog meer? Ik zie het brood, ik zie wijn. Prachtig, Isaiah. Wie nog meer? Hey, Zion. Ik zie Zion ook met zijn bestek, bordjes aan tafel zitten. Super mooi. Dit zijn echt leuke foto's. Goed gedaan, kinderen. Echt superleuk. Jullie hebben echt heel veel creativiteit. Jullie zijn super creatief. Ik zie hier wie nog meer. We wachten, kinderen. Stuur je foto's. We hebben geduld. Wie nog meer? We wachten op de foto's. Hey, superleuk. Ik zie nog een foto hier met een mandje met brood. Kijk daar. Gestreepte tafelkleed en kaarsjes. Echt superleuk, jongens. Wie nog meer? Stuur je foto naar ons. Als je niet weet naar welke nummer je het moet sturen, stuur dat via onze app. Ons nummer is 06 13 19 54 98. We wachten nog op degene die hun foto's nog moeten sturen. We wachten nog even op jullie. Ik zag echt super leuke foto's voorbij komen. Kijk hier, ik zie Jada en Ella aan tafel met een blauwe tafelkleed. Zo superleuk. Ik zie Daron met, kijk eens, met bordjes, kommetjes, bekers. Superleuk. Hi Daron, Liron, superleuk. En met jullie kleinzusjes. Echt heel mooi. Verschillende kinderen. Ik zie Chicha en Aroshen met bekers. Kijk daar, een heleboel bekers voor papa, mama, iedereen. Druivensap, brood, superleuk. Kijk daar. Ik zie een hele ontbijt hier. Ook met mooie borden, bestek. Echt superleuk, kinderen. Kijk daar, met
roze, blauwe bordjes. Jullie hebben echt jullie best gedaan. Ik zie heel de boel creativiteit. Laat ons weten of jullie deze opdracht ook leuk hebben gevonden. Stuur ons een reactie via onze YouTube kanaal, zodat we ook weten hoe jullie deze opdracht hebben gevonden. Ik zie Kirsten. Zo'n hele tafel. Super mooi. Wat zie ik allemaal hier? Ik zie sap, ik zie borden, kommetjes. Hallo Kirsten. Ik zie bestek, brood. Super leuk. Super leuk. Kom, schiet nu op. Er is een wonder gebeurd. Laat los, laat gaan. Wauw, echt. Goed gedaan, goed gedaan. Er wordt niet meer getreurd. Voor deze opdracht kon je geen punten verdienen. Dit was gewoon een opdracht om even op te staan, actief te zijn, je eigen tafel klaarmaken. En jullie hebben echt jullie best gedaan. Ik zag een heleboel mooie foto's voorbij komen. Mooie tafels, mooie tafelkleed, gestreepte tafelkleed van Leo. Echt super mooi, super leuk. Oh, we hebben nog meer foto's. Ja, we hebben nog meer foto's binnen. We gaan even kijken. Wie hebben we hier? Oh, wat mooi. Ik zie hier. Oh, een hele bord met donut, met mais. Ja, je hele keuken speelgoedjes. Super leuk. Ik zie hier een hamburger, ei. Super leuk. Echt waar, ja, echt levensecht. Dat is mijn God, mijn Heer. Dus droog je tranen snel, want Jezus Christus leeft. Ja, oh, ik zie JD ook. Hi JD. Met je eigen bord, kommetjes, glas. God zegen je JD. Super leuk, super leuk. Wie nog meer? Jongens, stuur jullie foto's. We wachten op jullie. Stuur maar. Als je niet klaar bent, als het goed is, moet je al een foto hebben gemaakt van je tafel. Stuur dit naar ons. Chicha en Aroshen, super leuk, super leuk. Nee, we zijn super blij dat jullie de opdrachten vandaag samen met ons hebben gemaakt, hebben uitgevoerd. We hopen dat deze opdrachten ook voor jullie ook leuk waren. En we gaan kijken naar de kinderen met de punten. We gaan even kijken naar de puntentelling. We zien hier mevrouw Daal met 11 punten. Liron Dero 9 punten. Nativa en Nathan 10 punten. Kirsten 4 punten. Totaal 8 punten. Een applaus voor jullie allemaal. Ik zie Diva met 11 punten. Goed gedaan, goed gedaan. Iemand zag, ik had het goed. Groetjes aan, even kijken, groetjes aan Grace Kenepa, groetjes aan Morena, familie Cecilia. Groetjes aan Jelani, Kishon Brunke, Maria Kenepa. Heel mooi, heel mooi. Ik zie hier 6 punten. 4 punten. We sturen groetjes naar iedereen, naar alle kinderen die ons aan het volgen zijn. Dank jullie wel voor jullie, dat jullie ook goed hebben meegedaan. Ja, ik zie hier van Jesaja zegt super leuk gedaan, tantes. Jesaja heeft genoten. God zegen jullie allemaal. We sturen de groetjes aan alle kinderen die ons aan het volgen zijn.
Dit is onze kinderdienst. En dit hebben we speciaal voor jullie gedaan. Dus wij hopen dat jullie zeker hebben genoten. En dat de opdrachten ook educatief voor jullie waren. En dat jullie ook het verhaal van net nooit meer vergeten. Het is belangrijk dat we het verhaal van Jezus kennen. En dat Jezus zijn lichaam, zijn bloed aan ons heeft gegeven. En dat wij ook leerlingen van Jezus zijn, discipelen van Jezus. En dat wij ook de taak hebben om een ander over Jezus te vertellen. Het is belangrijk dat wij, het maakt niet uit hoe klein je bent. Jezus heeft ons de opdracht, de taak gegeven om een andere over hem te vertellen. Over zijn liefde, over zijn genade. En dat moeten we ook doen. Super leuk dat jullie ons aan het volgen zijn. En we zijn bijna aan het eind van onze gedeelte van Kids in Actie. Een groot applaus voor alle kinderen die hebben meegedaan. We zijn super blij dat jullie ons hebben gevolgd en dat jullie ook goed hebben meegedaan. We zagen hier verschillende reacties, een heleboel foto's voorbij komen. Een applaus voor iedereen. Goed gedaan. Kijk, we zien nog meer foto's. Superleuk. Kijk daar, superleuk. Wat fijn om te zien dat jullie ook genieten van de kinderdienst. Heel leuk. Mooie foto's. Oké, kinderen. En op deze manier zijn we ook aan het eind gekomen van onze kinderdienst. We hebben een heleboel foto's gezien van jullie. Hoe jullie hebben meegedaan. Jullie antwoorden, jullie resultaten. En hoe leuk jullie het allemaal vinden om onze kinderdienst mee te maken. Volgende week zijn we er weer met hele leuke activiteiten in onze Kids in Actie. We willen Nadia danken ook voor het verhaal van vandaag. Vergeet niet dat wij een ander moeten vertellen over de liefde van Jezus. Jullie krijgen vanmiddag ook een booklet. En dat booklet staat op elke pagina een dag. En dan moet je bij elke dag je opdracht maken. De opdracht gaat over het thema van vandaag, het avondmaal. Dus je krijgt het vandaag digitaal via je ouders. En dan kunnen jullie dit dan uitprinten, zodat jullie de opdrachten kunnen maken. Het zijn ook leuke opdrachten over het thema het avondmaal. Je gaat elke dag ga je proberen een opdracht te maken.
En we hopen dat jullie het ook goed maken. Probeer het woord van God te lezen. Probeer het verhaal te begrijpen wat Jezus bedoelt met dat wij de discipelen en leerlingen zijn van hem. Ja? En op deze manier zijn we aan het eind gekomen. We willen jullie nogmaals danken en bedanken voor jullie aanwezigheid. Dankjewel aan alle kinderen die ons aan het volgen zijn. We houden van jullie. Blijf kijken. We gaan nu deze gedeelte afsluiten, maar we hebben ook nog iets anders voor jullie. Dus blijf kijken en dan zien we elkaar tot volgende week. Doei doei! Broeder vanaf Hou Radio. Ga naar www.radioreinodeDios.com of download de gratis app via App Store of Play Store. De Bijbel zegt in 2 Kronieken 7, vers 13 en 14: Wanneer ik de hemel sluit zodat er geen regen valt, of wanneer ik sprinkhanen gebied om het land te verslinden, of wanneer ik pest onder mijn volk zend en mijn volk, waarover mijn naam is uitgeroepen, in ootmoed buigt en bidt, en mijn aangezicht zoeken, en zij zich bekeren van hun slechte wegen, dan zal ik vanuit de hemel horen en hun zonde vergeven en hun land genezen. Laten wij Gods aangezicht zoeken. Wees gezegend. Vandaag hebben wij een gezegende boodschap ontvangen. Hou het niet alleen daarbij. Laten wij het woord van God naleven. Jacobus 1:25 zegt: Hij echter, die zich in de volmaakte wet verdiept, die van de vrijheid, en daarbij blijft, die zal, omdat hij een niet vergeetachtige hoorder geworden is, maar een dader van het werk, zalig zijn in wat hij doet. Vergeet je niet te abonneren en volg onze online diensten elke woensdag en vrijdag van 8 uur tot 9 uur. God zegen u. Hey mam, zit de DVD er wel in? Heb je hem er wel goed ingestopt? Want ik zie nog helemaal niks. Mama, kun je hem starten? Nee, mama, dat zijn de ruitenwissers. Er staat play op, met een P. Nee, eentje lager. Ja, dat was de goeie. Het gaat beginnen. Goed gedaan hoor, mama. Hallo allemaal, ik ben Phil Fisher en ik ben hier met mijn vriend Buck Denver. Dat ben ik, Buck Denver, man van het nieuws. Ja. We gaan het met jullie hebben over het meest bijzondere boek dat er is. Weet je, sinds Johannes Gutenberg de drukpers uitvond in ongeveer 1440... zijn er miljoenen verschillende boeken gedrukt. Maar van al die boeken is er één waarvan meer exemplaren zijn verkocht, dat in meer verschillende talen is vertaald en de wereld meer heeft beïnvloed dan welk ander boek dan ook. Oh, ik weet welk boek dat is. Hoi Clive en Ian. Ik weet wat het is. Stel je eerst eens even voor. Ik ben Ian. En ik ben Clive, zijn grote broer. En ik weet welk boek het is. Oké, Ian, vertel maar. Wat is het meest verkochte, meest invloedrijke boek aller tijden? Jip en Janneke. Ian. Pinkeltje. Oh, dat meen je toch niet? Dikkie Dik. Rupsje nooit genoeg. Heel goed geprobeerd, Ian. Allemaal goede boeken. Ik heb ze allemaal in de kast staan en ik lees ze met veel plezier. Maar niet één van die boeken is het meest verkochte, meest invloedrijke boek aller tijden. Nee, ik heb het over dit boek. Dat is zo groot als mijn hoofd. Ja, en dat wil wat zeggen. Wat is dat voor een groot boek? Dit is een Bijbel. En dit is een Bijbel. En dit is een Bijbel. En dit is een Bijbel. Dat lijkt wel een telefoon. Dat klopt, het is mijn telefoon. Maar daar staan 2 verschillende versies van de Bijbel op. Ik heb Tetris op mijn telefoon. Dat is ook heel leuk. Volgens mij begrijp je het niet. We hebben het over de Bijbel. Juist. De Bijbel is vertaald in meer dan 2000 verschillende talen en dialecten en is daarmee het meest vertaalde, meest invloedrijke, meest verkochte boek in de geschiedenis van de wereld. En ik dacht dat Tetris populair was. En daarom gaan we de Bijbel van voor naar achter met jullie behandelen in ons nieuwe programma
Wat zegt de Bijbel met Buck Denver. Pakkende titel. Maar heb je niet liever Wat zegt de Bijbel met Clive en Ian? Ja, dat klinkt inderdaad veel beter. Wie kijkt er nou naar Wat zegt de Bijbel met Clive en Ian? Iedereen wel Wat zegt de Bijbel met Buck Denver, man van het nieuws. Hey, wie zegt dat jij verstand hebt van bijbelprogramma's? Nou, veel. Die heeft mijn naam in de titel gezet. Jongens, niet ruzieën. Dit is een programma over de Bijbel. Howdy. Oh, hi Chuck Wagon. Een Bijbelprogramma met nieuwslezers en paardvinders wordt niks. Jullie hebben iemand nodig uit de Bijbelstreek. Iemand met een gitaar die liedjes kan zingen, zoals... Oh, de Bijbel is een boek, dus de Bijbel kun je lezen. Maar lees hem niet in één keer uit, het zou vermoeiend wezen. En valt hij op je voet, dan doen je tenen pijn. De Bijbel is een mooi dik boek om zuinig op te zijn. Chuck Wagon, ik weet niet. De Bijbel is een boek met een woord of 6 biljoen. Je kunt hem lezen in 2 brils, maar dat zou ik niet doen. Ze lazen hem in Jezus tijd zoals ik nu nog doe. En Bijbels met een lyric af die ruikt wisselt naar cool. Oh, zoiets verzin je toch gewoon niet. Die mannen kunnen echt totaal geen bijbellessen geven. Ze hebben een dame nodig. En niet zomaar een dame, een professionele zondagschooljuf. Dag zondagschooljuf. Dag jongen. Welkom bij Wat zegt de Bijbel met de zondagschooljuf. Dat klinkt belachelijk. Doet zij nou ook al mee? Mijn hemel, Winifred. Ze zijn pas 2 minuten bezig en het loopt nu al in de soep. Ja, Agnes, zal ik zappen? Wat? Nee, dit is juist leuk. Ik vind het een stuk grappiger dan Idols. Met Buck Denver, man van het nieuws. Hoor de mensen nu eens schreeuwen, luister niet naar wat ze zeggen. Maar leer de Bijbel kennen met een kerel als Chuck Wagon. Yeehaw! Ik heb een prachtig digischoolbord. Ho nou. We hebben het over de Bijbel. En daar staat een heleboel in over samenwerken en delen en goed met elkaar overweg kunnen. Is dat zo? Ja, daar heeft hij wel een punt. En een goed punt. Waarom laat je dat niet even zien, digischoolbord? Slaap je? Dus jij slaapt met je ogen open? Dus we gaan de Bijbel met z'n allen doornemen. Iedereen helpt mee. Maar, hoe gaan we het noemen? We hebben toch al een uitstekende naam. Welkom bij Wat zegt de Bijbel met Buck Denver. En vrienden? En vrienden. Wedden om een tientje dat ze Leviticus niet halen? Doen we. Vraag jij je wel eens af, wat is de zin van ons bestaan? Dan ken ik wel een boek waarin het antwoord vast zal staan. Het boek met alle antwoorden op vragen klein en groot. Het werpt de waarheid van de hemel zo in onze schoot. Oh! Wie schiep de aarde en de maan? De zeekoe en de baviaan. Wie heeft de mens geschapen en op aarde neergeplant? Wie schiep de slak en sideraal? Wie kent de mensen allemaal? Wie hoort ons aan in elke taal en neemt ons bij de hand? Zeg mij eens, wat zegt de Bijbel? Is het waar? Of is er twijfel? Is hij relevant en stijlvol? Kijk maar met ons mee in de Bijbel. Zegt hij nou bijenbol? Zijn wij alleen in dit heelal? Wat is het nuttig van dit al? Is er een God